Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. You get the best out of yourself every day. But where can you get the best tropical products for yourself, family and friends? You do that at eToco. eToco is the online store that specializes in Antillean, Latin American and American products. Short break at eToco, you can get your favorite herbs, drinks, snacks, hair products, cleaning products and much more. In addition to the excellent service you have come to expect from eToco, we package your order carefully. We will send you your products as quickly as possible. We respond to your calls and messages. You get your products delivered to your door, so you no longer have to lug around in the rain and cold. From Rotterdam, to The Hague, Antwerp, to Central Limburg, and Sketta to Groningen, eToco delivers everywhere. Yes. Boa noite, meus amores. Dia mais, mita junto com bosso. Vos junto comigo. Welkom. Mita mais contento de ter com bosso. Mita espera que vos a passa bom semana. Bom semana. Que vos alogra vos meta. Que tudo que vos quer fazer. Então, se não logra tudo coisa, chonan com vontade. Nossa bandreta, com Deus o poder, nossa bola vai drenta semana novo para nós van seguir brinca para lo que nós quer. Shonan, boa noite. Boa noite na vos tour, mis amores Welkom dia mais. A trobe nós também com tema mais vervelo mês. Mais vervelo. Seguro. Para sombra, hope de nós maken mee assunto de toeslagen affair of schandaal die gemeente. Dus, kijk het verschil entre escena. Wel, nós tem experto riba e terreno aqui, que também explica-nos a noite com nós distinguir dois pontos aqui foi outro, então com a deal com a situação aqui. Para sombra, não unicamente é plato financeiro, sino é mental também. Hope de nós arranhar mental, então como a deal com isso aqui. Well, lá-nos vamos Pasha bala shonan, laga nós vamos começar. Good guy, boa noite, feliz noite para botambe. Danke. Laga nós começar com nos invitado a den. Então essa aqui tá Tchel Magdalena, seguro. Tchel, boa noite, welkom. Danke, boa noite, Turende. Tchel, eenmaal que nós estamos guardando
Riba, Faini, ku Sem, Shonang Sem, Sem Marocano, Turco, kikita. Turco. Ja. Ok, Até Turco. tá é mesmo choro, pois eu não poderia tem live. Comportar. A mim não te compreendo, deve ser ele tem que copiar o link assim via de Google en dan volgt de stappen. Zo minder pouco por adrenta in eerste instantie, maar wel via een andere browser. Wel te Pero, ja. Pero en ti Facebook? Sí. Pero ja, tu rende goed in Facebook por drenta. Raro. Ja. No so warawak e po hayo gente auxiliele. Ja, ik hoop het. Ja. Pas sombra shonan Sam ti hoop ik ook conta. Dus Sam, to rende com marcha pet mes. Obi pet. Ela gana Speedy González. Ja. Pero Ja. tijd, Tjel, om je mas, welkom. Pika Pika. Tjel, conta-nos ainda quem bota. Die kon awe botei dem Pika Pika. Oké, patures nang kutayawa aqui, sorry, paso mi tascakel by holandês e papiamento, misa ko piene tayo ko yung kosmasya farfelo, pero yeah. Manan, sige nang, mabiba 4 anos, so na karsaw, anto mi tayo ko sa mesa trots riba mi kung ipo siquiera comprende ipapiele nga kaya ni nemen ni kwala. Ik ben Shell, althans zo ben ik bekend. Ik ben maatschappelijk werkster, ik zit in de dienstverlening, in de hulpverlening. En ik ben maatschappelijk werkster. Anto mi mes te ongoedgepeerde ouder. Anto ja. Dan tenho que me estava bezig com mi mes caso. Na trabalho, mas bem sa ku tinha opinião também que também essa struggle com mesmo coisa não como também estava da struggle com né. Pero costa opinião na cabeça yen então não nota sigue dal baiba na busca passar aqui com antin kuhasi. Ja? En zo is eigenlijk mijn TikTok geëxplodeerd. Ik heb 1 video gemaakt. Dat ding ging rond. De tweede video abay viraal. Aantal ena maar die bij doen om ook maatschappelijke hulp te geven online. En het is inmiddels mijn werk geworden. Aantal van het een kwam het ander. Dus dat ben ik. Oké. Pero kuki fin eigenlijk wat die 13 onderwerp aqui riba bo TikTok. Kiko taba bo pensamento traz die assunto aqui. Eigenlijk maar subi TikTok van mij klaag. Bo frustratie. Nee, maar weet je, toen mijn frustratie was, maar ik had echt zoiets van, kom bing aan me zitten je tour resposta ng committee meste ang totene kung not award you da. Hoe kan dat? Dus me dinami bij tra un video, paso promemi dat in mijn TikTok privé, paso mi yun ang takeda kan sami bisami ja, mama alsjeblieft TikTok maken, bla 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 panang, weet je. Dus ik heb het zo gedaan, pero dan denk ik met scroll met zien dat waku, die een soort ene kuta base na papi over die nam beroep dan bij papi aan over die lokal kun tahasi enzovoort. En dat ding van die toeslagenaffaire maakte me gewoon helemaal psycho, want ik dacht, die kon hier in Nossa. En toen zodoende, maar kom je zo'n stappenplan zeg maar, kon dan voor, die kon een tinkuasi onder en dan kipaya een steun plus guia, para por seguir bij die lanti. En toen, vanuit daar, it's history. Dus dat heb ik gedaan, die maart met een keer. En toen mijn TikTok als boom. Explotar. Ja. Werkelijk. Ja, werkelijk. Maar de horrorverhalen ook. Maar dan met die chatbox. Heen en dan echt desespera om antwoorden te krijgen. En tot aan me pasaki kon een kuhasi of hoop je niet aan me goed bisa me kuha. Mushal, danki Dios ba. Kumi sa papi overtje kosi ki pasomra. Baboy sami mas tanto kosko belasting ku gemeente ku wijkteam ku weet ik veel wie allemaal ku te juda nang sa mas kos dan dat ze dachten. En dan denk ik, toere instantie nanki toch? Ze zijn allemaal verwikkeld met elkaar. Pasiki. Excuse?
Dale numa. Não, não internet. Pasikiko ng nota ene ng eriba ng nota educa ja, ng medewerkers ng pasplika e burgers ng kiko ng tinkwasi. Maar aan de andere kant is er is ook een andere kant. Paso. Dit is niet voor niks gebeurd. Ja, paso tiende, mas siya hopi ene mes verdad ku a fraudeer. Hopi din ako Rebecca Sautame. En het is niet alleen Antilliana. Wachel, tende. A mí te visa, ¿verdad? Tiende ku a fraudeer. Minta keurig goed. Nee. Keurig goed. Pero dat die king nang asinya. Ah, wel, zie, pero in vez de dan zie je compa dekken goed. Nou, ze kon snel jelle bij. Kan niet. Gewoon nog een keer atrás. Hoe dan? Oké. No, pero abo, na que momento shall abo abirripara kubotame to unje victimana. Na kiko. Oké. In 2017, mi promeio ananse ding 2003. Ja? Ik was altijd een werkende vrouw. Antomra, mi pareja, toen der tijd. Pero nos notaba de vivo junto dingen met zo'n kas. Ja, heel stom, maar het is wat het is. Anto ja, mita tinha que pagar mi kas toch, dus met tinha bij tra, dus goed tres luna me bij mij opvang. Bij mij bij tra. En vanaf dat moment, toer eiland aan mandami carta, kom ik toen paga back. Of die mij met aan zijn back, dus mij toen paga bedrag back. Pero ik was zo zat, kom ik die bosan sa kikono. Ik ga die opvang blijven gebruiken. Bosan discontinuum, maar die was lang zijn gewoon meeste maanden. En dan betaal ik wel wat extra's. En toen Sina Makeda speelde ermee. Oké. In 2017, midi 2 Juananse. En toen Makaba die hanja er is heel veel gebeurd daarvoor, pero Makaba die hanja un trabajo. En toen, ja, midi 2 Juananse, dat ging bij opvang. Right. Ja, een kaart die belastingdienst kelebi samen ko ik moest ruim 19.000 euro terugbetalen. Ja. Maar waar je kaarten met die Jotin en kita, ik was niet eens geschrokken op dat moment. Camina maar spanta te oren kom ik telefoon kom bel nou. En te oren kun je moe dat pretendente telefoon kom ik tinko pakken je bedrag mee. Die was ik ook kijken lekker wat we aan tour met wij man doen kaarten. Ik nu la national eigenlijk overal. Je moet brieven sturen. Ja? Als je gaat bellen, heb je geen bewijs. Je moet brieven sturen. Dus conociendo mi misma manda un carta. Na responde un kui jout atrobe kuminota wat eens kune. En dan maar na un bezwaarschrift. Kuminota eens kulo kwal kunang tabisando mi kumitong paga pa so oro ko by wak. Ami tamana via die website die belastingdienst samen met de kinderopvang quanto ora mi mester anto quanto sen eta costa pa ora. Right. Takeda na belastingdienst pa bij verigua, want je hebt prijs gehad en je hebt de uren gehad, toch? Het ligt aan de belastingdienst dan hoeveel ze voor mij gaan betalen. En toen kiko mi eori ami, toen mij zeggen voor kiko mi eigen bijdrage ta. Eens of niet? Ja, klopt. Que mij niet abos nang mes adisidita quanto semos anda bij donami en to quanto seng dus ami tinko veel aan. Ja. Dus dat heb ik dus ook in mijn bezwaarschrift gezet. Dus als jullie nu een fout zien, dan ligt de fout niet bij mij. Want ik heb de exacte gegevens en de exacte bedragen doorgegeven. En als het blijkt, kom haya te veel, dan is het jullie stinkende fout en niet die van mij. Correcto. 5 luna largo, maar queda bel. Elke week zat ik misschien minimaal 3 à 2 keer in de week aan de telefoon met deze mensen. De enige reden ku miyunan por aqui daarbij opvang, tabata, ku señora, thank God, Anita ja me un assim, sim, Anita. Abisami, omdat jij een van de mensen bent die altijd betaalt, gaan we je helpen.
Ja, dus dat kan niet. Maar kijk, dat pakken mijn eigen bijdrage ziet toe in nee. Maar die kunnen aan wat Belastingdienst nu aan het doen is, ik heb er geen invloed op. Ik laat jullie ook elke week weten wat er gebeurt. Aantal maanden. Als je nou maar heen en weer, aan de telefoon. Belastingdienst, ik dat bisami, maanden, kiko, mi serama, mijn gegevens, nou volgens mij een stuk of. Ik weet niet eens meer hoeveel. Zo vaak moest ik mijn gegevens, sturen naar die mensen. Zo, dan was het, we hebben je gegevens niet binnen gehad. Maar u bent dit weer vergeten. Maar mevrouw, kunt u dat nog even sturen? En ik denk in die 5 maanden tijd, maar papje, hoe zeker een schatting, ongeveer, misschien 16 mensen. Als je een keer, ik verwijs je door naar die, ik verwijs je door naar dat, ik verwijs je door naar die, ik verwijs je door naar dat. En op een gegeven moment, de 5e maand, mentaal was ik op. Ja, Rita Teine, met de mirando mi soina. Minota mirando, hallo? Ja? Meteen, Sim, botei, oké. Mita po nebo de pantalla Oh, di echt? presidente na po miraw de cerca, anto leef mee bovenhaal. Oké, I'm sorry. Ja, ik weet niet hoe dit werkt op Facebook. Noem mensen via Facebook. Maar anyway, let me see. Ora edi 5 luna. En je toen was ik op. Ik was echt moe. Chel, warami ko bomo. En number di Sam. Mi message pa mi po yame. Mi wag ito su problema. Mandami. Pasombra, show ng meeting, sì, meeting tambe Sam Cylon e tambe tin zo verhaal bebin conta con e tambe ta víctima di toeslagenaffair nos ting fine te wanta maar een bombocati e nanan camina amisi pomire me obeki fine dan met de subi bin conta su verhaal. We comprende que men fine tiene paciência coente pasombra botar met de binnen na beurt beetje aqui. Dus sim, mi sigi ku Chela kaya foki no chelte si shonan que men fine tambeting su experiencia di conta kiko ela maka me anto eta mete bin conta compartir con nos a venochi lo que ela experiencia a venochi ao chel sigi bo papi numa com botava ta cansar. Fada. Sim, sim, me estava fadando. Toch die tour in en dan heb ik geluk gehad. Pas op afvang dan, ik commissie bisame kusi, nos ta comprendebo situação, nos apurva, nos ta me apurva na ajudabo para awaki si, e bedrag ta commissie ta subi, anto, ja, bota banham com mais problema, anto nos tem que weiger boyunang, die sigi bij opvang. Opvangweigering betekent kubonopo bij tragamas. Pasonda mi tabalang kami yunang. Mi mama no tabi baginanang, mi noting, mi familia no tabi baleo, mi noting en kumita confia in mijn buurt hier, kupoke de kumi yunang, ja. Ki komite asi. Dus, ik was gewoon op. En toen met de korda, ik heb zo gebeden, persoon die ik was ik bij Kaba Asinaki, ja, wat moet ik dan doen? Anto e ore na belastingdienst, een senhora vira bisami, warami me te verbinden door pa di sheng milvia. Maar ben je een outra senhora na telefoon? Anto eta besta puntre mesmo cosna comitin 5 luna acaba te respondendo en mesmo cosna. Despe midden de mijn verhaal en ik kom hier, wacht eens even. Wacht heel even. Iets klopt niet. Oké.
Op dat moment, in la bolbe puntrami, bota kere po pumana, mesmo gegevens na die via passatro. En ik neem op, als ik karago met man, ik kon naar trop. Sorry, ik word agressief als ik eraan denk. Pas ik kijk met mijn man, ik kost naar atrobe, mijn man, en dan weet ik veel hoe vaak. Sim. En ik kom mijn man, dan nog een keertje, ik ga het nu op mij nemen. Ora kuma mana e kosna mabira bel op mabisa etambe bota kere bobo bel mi op van splikere no kuba mi ron fayo kuta timbos na mi sistema pa na posigi mi yuna laga mi yuna ke daarbij op van pa mi potra maar ne bosnanke hier volgens Nederland toch dat we allemaal zelfredzaam moeten zijn en dat we aan het werk moeten kunnen alleenstaande of niet. Helaas is deel. Siguiente simang ela bel mi. Er is iets niet goed gegaan, onze excuses. Ella verreken ongeveer 17.500 euro. Ela scrap. Yep, así na. Pero lo cual, gewoon así na. Maar net Harry Potter. Gewoon, abracadabra. Ja. Okay. Dus ora que la bisa me kwe, ma sinti un alivio. Pero lo cual que in ang sa ta ku eko kita neem een tol op je relatie, je werk, je kinderen en je eigen toestand pas elkaar aan. Ik wist niet wat ik moest doen. Ik weet hoe ik dingen moet aanpakken. Ik weet hoe ik dingen moet onderzoeken of dingen moet vinden. En ik weet wanneer ik hulp moet vragen. Maar ik zat nu met mijn handen in het haar pas om mijn kikomiting bij want ik wist het gewoon niet meer. En toen met elkaar dat ik oro ku senora a regel epida e pami. Ja, dus ik ben een van de gelukkigen. Oké. Ja. Die komen naar Messina. Pasombra, tingopi en de pasa mesmo kos amita kere ku soms bo mensen ting geluk ku en ku boting sinta enang tambe aan de andere kant van de telefoon. Of degene die jouw brief krijgt. Cosmico apone un bom alma en momento y pabo. Pues si no, es mesmo cosa también lo voy a ayudar. Pero precies, pero carami, ta shoot carta na tu suman tambe, hè? Ta shoot na kunanan, ta cansada mira mevrouw Magdalena. É uma vrouw aqui tem Ja. Echt wel? Pero niet elkaar dingen, is 5 luna. Ik was echt op. Ik zat met tranen aan de telefoon. Op een gegeven moment, ik wist gewoon niet meer. Zo met die, met bij perre toekomst. En toch, weet je wat erg is? Ik trabajo no bo ekumahanya, ja. Want tijdens mijn zwangerschap, minot in trabajo. Ik deed een online opleiding, waardoor ik studiefinanciering ontving. En daarmee betaalde ik mijn vaste lasten. Pero cara, een studie is extra schuld. Want ik moest een lening nemen, mino por atrás, aunque kumita por atrás, pero feo oro kumita tinha sinung bariga grani midilanti, dan que me ni kuno kan niet. En tot daarvoor, maar pas het inteiro kopen zo cara, 2008 was crisis. Het heeft ongeveer 4-5 jaar geduurd. Weet je weer normaal erin. Ik heb echt werk gedaan wat niet vervelend bedoeld, maar onder mijn niveau gedaan, terwijl ik gewoon een diploma had. Ja. Hè, pero nanta tu mami hoe? Como te llamo ik 0 uren contract. Correct. Que men die tin trabajo ting, si no ting. Weet je zo. En ik werd gediscrimineerd, laten we het zeggen zoals het is, omdat ik zwanger was. Ook al kom ik daar fit. Dus minota tem trabajo. En to por fin, Maya, het trabajo waarvoor ik 8 jaar lang, heb ik elk jaar 1 brief gestuurd naar Eluga Pamipotra E. Ik ben 7 jaar geweigerd, die 8 ay nang atumami por fin. En dan gebeurt dit. Oh, en zij ziet een doorzettingsvermogen. Luister dan. Ik wou zo graag daar werken, je wil niet weten. Maar goed, dat is mijn ding wat ik dus heb meegemaakt. En toen, nadat het was opgelost, moest ik door. Ik heb mij niet bonotanya chance om te filteren tampoco. Pas om met elkaar, toen ik er doorheen zat, ik had toen een partner, de vader van mijn kinderen, ja. Ja. Ik weet nog dat hij tegen hem zei, Mino sama skiko miasi. En ik heb hier mami gewoon misami.
Ja, maar ik weet daar niet zoveel van. Jij weet beter dan mij. Bira Soloma kan erbij. Ja, dus ik stond er alleen voor. Ja, ja. Oké, kijk, het klinkt hard en het was hard. Maar comprende, kijk, Mandy. Pero, hallo, kom op. Ik zit er doorheen. Yudami. Dus ik was alleen. Jij toch? Ja. Anto, asina mabia ya masen ku tambe ta dingen situation aqui. Anto, die veel dieper erin zaten dan ik. En toen, maar wij zien tabel hier en daar voor cliënten, ook voor kennissen van oké, wat moet je doen? Ik ben erachter gekomen, ik moet een lotgenotenlijn. Bopo asta, als je onberoep niet tijdig via de rechtbank zonder een advocaat, waardoor je alleen €50 moest betalen aan griffierkosten, zodat de rechtbank de Belastingdienst een paar tik op zijn reet kon geven. En de Belastingdienst, of de rechter, Lobby's Belastingdienst, voor elk moment dat jij te lang duurt voor deze periode, moet je paga €100 per dia. En als je tot een bepaalde grens komt, het kan oplopen tot €15.000. Sinan tarda kubo caso. En daar kwam ik achter. En tot theorie, pas ik kota de kan zijn, pas ik kan no lubida. Hini na pera ng kas, trabaho, auto, familia, pareja, antona yunang. Correcto. Ando tidinang, kumidatin ko na nga hasta cambia en number, e famje yunang, ando te ko awe na no sa na yunay ta. Correcto. Pues, social, te sei, mi quiera visa, 70,000 mucha di 30,000 mayor nang ta víctima di toeslagenaffaire aqui. Te awe 1,675 mucha nang nosa onda nang ta. Het is toch te gek voor woorden? Então, a mim te querer também com wak nunca mais no voy a ele tampoco para sombra wak se é muito não tá chiquito 2 anos 3 anos na cambia number é muito de 2 anos 3 anos en ta corda quem tá su maior não tá que Ja. na é maior na haia yunang ta queda baixi para sombra pe mucha bota queda estranho Ja. Ze tá hopi erg Então, gemeente que viene com 30,000 zo. Nou, ze heet de belasting. Gemeente toen trompida. Dus de gemeente daar met de bompida. Onder de elleboog, dus kon dit rijden met die belasting is. Dat is in mijn benen. Van mijn papi, zeg ik, doe ik kon eruit. Sorry, want ik word weer... ik kan er niet tegen. Ik kan er gewoon niet tegen. Ah, wel, sim. Prometo que conseguir riba outro parte scandale, gemeente scandale. Lagami bini com Fanny, passou Fanny na met outro vítima. Met die hende com tá bezig com Sam. Dus bawa com Sam também também logra drenta shona. Passou mbra Sam tá dinamita mis. Ja, nou Sam en Ceci, ik zeg jullie bij voorbaat, goed hard, maar ze is gepassioneerd. Ik heb mij niet shooten konen naar bruto. Mas bala, sem pica, sem poedersuiker, sem Madame Jeanette. Well, bom. Laga nos man 13. Nos outro invitado kuta. Faini, boa noite. Bota riba mute. Ba mute bom mês. Sim, boa noite, Rita. Boa noite, Shell. Boa noite. Dus, ja, assim aqui. Faini, conta-nos quem tá Faini. Ja, me chamo Faini Valks. Ja, de babin die 3 anos acabou na Holanda. En ja, ik ben schoonheidsspecialist. En ik werk ook in de zorg. Die een salonenkas. Oké. Dus. Oké, então quanto you tem? Me tem 4 anos. Ok, basi bonzo di boa fabrica. Ja. Aguero, aqui 50, 60 anos, bicho a caio. Ja, dat wel. Ok. Conta-nos, bom verhaal. Kiko a passa cubo,
kubahanyabo involvi dengan kwestiyon dito sa laha affair. Dia mahaya sa, 2018, minha verhuis, maar bij Delft. En met daar bij mijn buitenland. Je know dat die een last ervan en zo. En orma bij in Bolandenberg. Delft, maar baby ben naar Delft. En maar ja, je kaarten hoor die belasting over die aan je 2007, 2008, 2009. En toen me die, wordt dat een fout of wat? Pero orma bij pidi, orma mi kas, maar pidi zorg, maar pidi huurtoeslag en zo. Na nga po neem on hold, na no kera bisa mi kiko te kos, mi no tabataha en andi oran nang kabasi een soort onderzoek met lo mee go terugwerkende kracht. E assim na dia lunas na bij na ke damanda carta despena como se manda carta em nome van koningin. Me dit aqui que eu tô passando, orma bij wak minuta haya nieuw toeslag. Que alles wordt ingehouden. Me queda puntra, daarna naarmate botanya, botabiba di bo salariso. Anto, me dá por paga net mi huur en voor de rest, me não dá por paga quase nada. So me dá um pasgeboren baby também. So orma bimbi bana Delft, 2018 makabe maya Utah me. In september, dus er maar bij gemeente, nang ayudami en zo, pero nang bontanya masya antwoord. Dan aan de wijsbodor gewoon naar belasting, bisa boting waarda. Ja, met de waarde, per ik kom niet rond. En to ora turkos na ako misabing debe di stroom, met de bel tambe, met de bisa na bij pidi hulp bij de gemeente ook. Ora naman na habi computer, nanda man mirabu, minosa kiko nanda mira, pero blijkbaar, no mitaba da riba lista di fraudeur, anto ma pidi na pamidren de schuldsanering, baso mita seki per mi kas, men die op koos, ako misa, bira tegelijk, ziekenfonds, we paga stroom en water en zo. Dus hopi koos tegelijk. En toen wordt erbij een surviving modus. Want amita met een keer de bel belasting, dan de bisa botingo paga, en toen ayan ang kunanta pidimi, minota bata samo wo na minota bata nada miyu abay inderdaad kinderopvang, pero miyu tabay BSO. En toen mita paga mi eigen bijdrage, normaal, alles toer, zijn kumaya die belasting die opvang, toer ma paga na kinderopvang tambe. Minoke da kunyuseng, ma paga mi eigen bijdrage tambe. En to, minota comprende kiko te problema eigenlijk die kom in die paga tando zijn back. En dan aan cada beure mi bel mi debi sana bosa ni bij tuma eseng seka e kinderopvang. Pasota na e kinderopvang eseng ta. Minoting eseng minoke da kunyuseng. En to Nano te kirebo, pasombra. No, nano te kirebo. En to opi biata me botahaya, bota wordt vernederd, bijvoorbeeld mi asinti dan, orma bij gemeente, bij die hulp. Bisa mino pormas, mino sakimi tinkohasi, deurwaarden aan de bin jaluna trempang na bokas. Bono sa boke losse kos op, pero bono por losse op, pasombra. Nou, pas om bijvoorbeeld mijn huur, maar achterstand die huur tambe. Pas mita tara bijvoorbeeld mita makumisa tara bij uitzendbureau ook €0 contract, dus orana mama bet matra, dus tabata di luna, kumino por paga mijn huur completo. Anto mita bisa na, anto mita bij ma bel hasta woningbouw, mita explica na bisa na mino por paga, kumi paga €50. Riba mi huur, ora mi pagé, pa mi los achterstand. Nee hoor, no por mevrouw, 125 of vanaf €150, nos te erin toe regeling. No por, teku ekos abira asina opi,
huur, abira, bij de waarde, dus wel bij die land, die rechter. En dat mij een senioren zie, toevallig, de gemeente, ku ayudami, elabi mi kas, elabi ayudami, mi geval, mi situatie. En toen edi, bomester, basoma, si, bo pere bokas, elabi sami helaas, mi que ayudabu, pero si bo pere bokas, a mi personalmente, tengo mel boan, na kinderbescherming, basoma bonoting kas, pabuyuna. Anto, ja, mi dico queste ora no, pero mi, eigenlijk toen mi dat een partner, mi dico mi partner, nosa regel ku, mi yun ang tabikeda, seka familia, deri wa, mi dibe wa kung nos besi patra, full, kemendi, ja, sinka, sinado, nos tingu keda, bij tra, nos tra un plan, de senhora di helaas, e plan in nopo bij door, or mi meld bosang an, boyuna noti mag di bij seka yung familia, nanta wai den pleeggezin, kami na nos, kami ni ng gemeente systeem ponina. Tjel, ik koos hij por? Ik hoor dat, wanneer je werkt voor een instantie, we hebben meldplicht. Ja. Kuno sa ripara, ku aami ting meldplicht. Kumita mira, ku bota hoe zeg je dat? Een ouder. Anto boyunang die zitten in een situatie, kuno de bompanang, moet ik het melden. Pero, amita ego botingo wak verder als dat. Pasa wak inangaya na di situation, ja? Anto no tanifica ku nang no por of no ke sorupa nang yunang. Nee. Maar amita ego cierto, laat me zeggen, mijn mede-collega's, ja? Ku nan takap heel erg snel. En waar heeft het ook mee te maken? Door die stress, nan tabay papje uit emotie, wat logisch is. Antobi bij emotie, ta rabia. Correct. Pas om een keer, waar doe je dat? En wat zeggen veel hulpverleners? Zie. Wat zeggen ze dan? Oh, nee, maar mevrouw is dit en meneer is dat. Is dit wel de juiste situatie voor het kind? En misschien moeten we toch even kijken of we niet een andere oplossing kunnen vinden van Mandiunanjaya. Pero no de tour. Nagami no de tour, pero ting dinanku a acto a asina. Anto no lupida, ku tingopi in het tambe, ku met een lichtverstandelijke beperking, paso. Meneer Samabisa in de intro, het zijn 3 dingen. Of je bent gedupeerd als ondernemer, wat een ondernemer, ja, bomesta timoluga. Of wat traag gewoon. Of wat een uitkering. En te hoop je in en wat een uitkering, dat die een lichtverstandelijke beperking. Not toer, pero hoop je die na. Dus nou no sakong pa defenden na mes. Dus ja, die meldpunt, dat klopt. Ja. Pero in meldpunt eigenlijk, gemeente orna bij wat dit systeem, nanda mira ku amita kay boy jelista di boy fraudeur, hè? Van belasting. Pero dat toer dat fraudeur, werkende ondernemer Ja, plus ja. een toer, no? Amita me. Ja, Fraudeur pero grande na yasimi. tapos tambe elabisa ore eting Is dat een mafioso? Mafia grande. Zie. No, pero tapos ela explicami ku tapos meld mi aan no tabay plaats mi yun pero systeem. Systeem tabay name over die melding. Anto ja, eigenlijk orbo bij pidi hulp tame ami in persona. Abay pidi hulp hopi biya na gemeente. Na tabi sa ja, wat die schuld bij de belasting? Ja, eigen schuld mevrouw. Eigen schuld. Met een mevrouw minosa mis dikke se trata over die schuld ki wat houdt het in? Die kon meeting is schuld. Zie no mapaga opvang, mino akeda pas op ami or mi mira fraudeur ora bakeda kesen. Bo you na bij opvang, bo messing kesen ne mosaku. Per esse de vale ami no asi esse. Anto mit mane hoe dan? Ja. Pero a mí lo que me nota comprender, si manera a bota visa, bota geef aan, ku, no, mi no kepa mi una worden geplaatst nergens, solamente na casa di familia, portata bo mama, kutanang oma of un tanta, whatever, die kan dat niet. Voor. Nou ja.
Ami labi sa mi mag niet. Mi no ti mag di decidi. Mi dico net ami yunang como que meni mi no po decidi. E di ja, heb je bo mesti pa bokuy de boyuna no. Bo ti undak pa doen na boyuna no. Dus ik kost na het gebruik tegen mij. Si mi lo per mi kas. Então, sowieso wat bij pensa bisa, berat, mi no ti undak riba mi usa su cabeça. Mi no ta mira mi yunang. Kabeni zo. Dus eu ribot bij pensa mene dan is het toch goed kuna de kita boyu. Pero ami bisa no mi nota bij hey. Ik voel je frustratie. Ex-partner, aku misa orang no so timi react di kas. Ela começa a paquetar, me digo ne luister, me tô vendo, me tô conferindo me Deus, Maresa, me digo Deus, se bota existindo, laga me passa e coisa aqui. No laga me passa, que me Deus, me Rita, me deve saber, me dorava vida de me yunang. Kuta opi heilig pa mi. Me no ainda nada de carro. Deus mes a obra, ku senhora, kuta tinha mel e pote que ela paga 1.400 euro depois de rechtszaak com mi nota tem gusali. Então nanga dren do regeling para me paga turluna então mes maia budget coach daarna. Mi no porat baya mane bewindvoering of zo paso dat die een kost kom mi nota voldoende voorwaarden en hoop ik kost. Que sei na. Dus echt me di no Dios, a que se tá bom mes tenho bem a bom, paso é casa que mi nota salve de casa aqui. Mi nota salve de casa aqui para mi yunang nada Rita. E die mama serra mi mes for di tour rende mi no matende alabanza maresa maiora mas de turcos clama bisa Dios alsjeblieft no laga e cosa que passa. Então no alaga ele passa tampouco ela bi com solução mas mi no sabe de onde é 1.400 gemeente se que gemeente do na woning bom. Ok. Então, bota pensa que não estava tá muito bom que não está fazendo. Passou esse é um população ali somar maneta com o overstokje de Harry Potter. Rita, você não ami no ani vai puntra, mi no abai puntra, ami di Dios a obra. Dios sosa é coisa que tá com passou ami no pa bisa boteco awe e com e koyabai. Riba dia de rechtszaak na asaka 1.400 rechtszaak bij door. Anto rei maya carta si, kung minuting usali, anto miting regelen, anto esse regelen akeda e senhora de gemeente a name over, mas me di ami no de bij belmas. Rita bota bel pi do regeling. Abo nada do nabo, abo mesmo da vítima de coisa, abo mesmo da dona culpa, nada me sabe se era ano que nota ni biba se acabou, não sabe a situação, nada me sabe, ok, 50 euro, é goed, não me dá maneira, você sabe bem, você me tá, me toch? Correcto, pero vamos mira a trobe dia mais, hasta 1.400 euro é de cósmico, men, tem a sali, mané, ada cadabra, vou compreender que men Sim. Coisas não tá possível que tu vai do mundo de hoje em dia. Da maneira que de 7.000. Ineens ela verdwijnt veel saldo. E da maneira de 7.000 e da maneira riba que ela dia. Ela dirtivo, no, increíble que ainda aqui. Que a mim te quer, bota quer ainda aqui não tá consciente que com nada assim. No. No. Eso não arriba, pero eso não kuta trana telefoon, ku leidinggevende, ku manager, não são pataka. En bij de gemeente nu nog steeds niks. Dus Milita, ora mi ta bel na belasting, mi bisa na ik heb niet. Dus ik na bisa mi in de telefoon. Ja, van een kale kreep kunnen we niet plukken, maar we kunnen het wel slachten. Welke antwoorden geven ze? Wauw. Heb jij namen, Fanny? Heb jij namen van de personen die dit hebben gezegd? Je hebt geen namen. Ik kon dat zien op je krauw. Ja? Voor mensen die op deze manier met jou omgaan, toch? Ja?
Je moet naam schrijven. Want awendia, nou dat doen nabu fam. Weet je wat je doet? Je schrijft de datum en tijd en de voornaam, kunando do nabu, zogenaamd, dat je diegene hebt gesproken. Ja, kutapapikoi pen bio kubo. En je stuurt een brief. Minosa quanto via mass meeting explica gente como tengo manda carta. Si je no manda carta, heb je niks op papier staan waarop je op terug kunt komen. Ja? En eigenlijk, sorry ik moet dat interrupt, Atrobe, ja? Eigenlijk zou je moeten vragen, mevrouw, is het mogelijk dat ik persoonlijk met u een gesprek kan voeren? Persoonlijk, ja? Want dan kunnen ze wel de datum en tijd terugvinden. Ja, want ze hebben agenda's en dingen die ze bijhouden wanneer je afspraak had. En met wie? Daarna Koen. Ja? Zet ze allemaal erin en breng ze naar het CWS. Want dat is het. Je hebt je eerst aangemeld als gedupeerde. Daarna ga je door de tweede ronde, wat de integrale beoordeling is. Vanuit de integrale beoordeling, als je het niet mee eens bent en je vindt dat deze mensen nog steeds shit voor jou moeten regelen, dan ga je naar het CWS met een advocaat. Ja? En tot in ik ook abogado naar bezekrouw en dan zat ik een vanuit de gemeente. Ik moet echt opletten wat ik zeg, dat ze geld kunnen krijgen en dat dit bekostigd wordt vanuit hun. En die zijn maar alleen maar uit op het geld. Want ik heb al 3 mensen gehad die tegen mij hebben gezegd dat ze de zaak hebben gewonnen. En door de advocaten bij ik 3/4, nou mensen zeggen ik 1/4. Ja, dat is even een aftakking, even wat verder. Ja. Maar als er iets is, en dit is met Belastingdienst, los van Belastingdienst, maakt niet uit welke instantie, zorg dat je opschrijft met wie je praat. En wat er is gesproken, of ze een notitie willen maken, ja? Weet je wat ik doe soms? Tibiana de bisa na, nos tabuto een notitie zo. Met de telefoon bel back. Met de bisa maar papi ku Natasha. Natasha die let's give een notitie. Let's give je bonje pa mi. Kitin skibi. En dan kan ik zien of Natasha een notitie heeft gemaakt, ja of nee. Bewijs staat in het systeem. Ja, want wanneer ik het nodig heb, dan kan ik er weer opvragen. En soms vraag ik ze zelf maar naar meneer op mail, Pami. Ja, misa koro kom je dingo shooten kune. Ja, dan je jatras, en toduru, hard. Ik maak geen grap meer met deze mensen. Daarom jullie moeten hetzelfde doen. We zijn te tende. Genoeg mensen met potentie, pero zijn dat zien dat die sin tinguasi, lokaal was sin tinguasi. Je moet gaan met die banaan. Sorry, ik ben weer normaal nu. Tchel, você aqui comita querer nota o problema de nós ainda não hope de não na nossa com paskibi e carta e Rita, we leven in een wereld, no? We leven in een wereld, ja? Kubo een telefoon, ja? Anto Kubo visa, mevrouw, ik weet niet hoe ik een brief moet schrijven. Kan je me helpen een brief te schrijven? Ja? Nou, die mag je ze zeggen, acabou? Tuurlijk mag je dat doen. Je moet samen een hulpverlener, ja, je mag geen dingen overnemen van je cliënten. Oké? Dat kan niet. De bedoeling is, kubotinko judana. Si we niet puntrawo pa judana, botinko sinta hunto kunang, samen. Bota laga na hasi e prome party. En to bota vul aan waar je kan aanvullen. To bota splikken aan die kong. Je het op deze manier doet. Je moet het samen doen. Pero door nos kabeta jing. Of we hebben geen zin. Of nos te gewoon wegvlogen. En dan laten we het gewoon allemaal gaan. En dan zit je met de gebakken peren. Voor wat? Je moet lef hebben. Oro con nos tinku bedayen en dan zit er vooral nos antiana. Oro con nos tinku bedayen en zie. Nos a bon compa bedayen. Awo bedayen op een professionele manier dan. Yep. Kan je dat doen? Ok, sim. Dankjewel. Tchel, um bom ideia também tá pensando agora aqui, não? Um bom ideia para Bambisa nos rendenan ku ahayanan den toeslagen kame aqui, no nang tour join, ato eu nang tour busca advogado. São 30.000 is niks. Oké. 30.000. Ja. 30.000 is niks. Ja, klopt. Als je gaat kijken naar de situatie van Kuting, hoe apasa, want ik persoonlijk, dan ja, maar 30.000 hash money. Toen mij is er boka. Ja.
Automaticamente, ora que je 30.000 wordt bij in de tweede ronde. En dan bij Sinta waak van, oké, waar heb je daadwerkelijk recht op? Of was die 10 of 30.000 genoeg? Of whatever, ja? Dan ben je door die ronde heen en tot klaar. 10 kunnen eens. 10 zitten eens, per 10 kunnen eens. En soms is het terecht, soms is het onterecht. Ja, wat het besluit is van de Belastingdienst. Ja. Dan heb je het CWS. CWS, dat is Commissie Werkelijke Schade. Commissie Werkelijke Schade, dat houdt in beleid. Ja, que men die emotionele schade. Tiene per gente di stress. Haya alopecia, die stress. Tiene que de chronische ziektes uit stress. Tiene per en you. Tiene tiene a pleeg zelfmoord. Tiene per en vida door die stress. Per you door die stress. En heel dat plaatje bij kunnen naar CWS, Centrum of Commissie Werkelijke Schade. En daar kan je gaan pleiten voor dat. Dus de Belastingdienst wat solamente lokaal nang asirobees. En om eerlijk te kijken, vanuit de ondernemerspositie snap ik dat stuk. Pero, lokaal en tot de PC daarmee ons te papje over die gemeenteschandaal. Pas om hoppie hinde. Kom in aanmerking met dit gedoe. Door middel van de gemeente. Ja, de gemeente heeft heel veel fouten gemaakt. En de lokale gemeente Hacienda Waki, dat sconde achter de vleugels die Belastingdienst. En tot daar zit heel veel fout. En tot een is de fout nog groter. Pas nog een akobra zijn die kinderopvangtoeslag zo. Dan bij een en dan afvallig trajecten dan nota wat het in you. En toen dan problemen met andere toeslagen. Dus dat is weer een hele andere tak. Dat is ons te gritando, te bisano te rende. Si bosano sa, kiko bosanti kwasi, bij aki, bij aya. Zet al die dingen, dan heb je een compleet plaatje van bij CWS en tot wat we ja, maar niemand wil luisteren, iedereen is lui. Of bang of moe. Maar kan si papje, dat is die. Ik hou het hierbij. En op een snang kunnen aanmelden aan Ahinda. Bosantin teku aan december. Pamel bosnang aan ons gedupeerde. Also daarna is klaar hè, voor iedereen. Is klaar, finito, afgelopen. En op een en aan goed pa plaka zo, ku akobra zijn pornada, ku ta emotivo, ku ami fine plus hopi outro ene mas, ku ayan aan den problema, bos hala famara, poso corda, ku esenge ku sa cobra, corda ku belastingdienst dat bintu mele back corda. Ora bewijk, belastingdienst, ja, bo korte in stukjes, dan staat er belast in dienst. Ze zijn in dienst om jou te belasten. Kemendi, wante koi duru. Kumisa sparbo sembo opagan aan bek. Oh, well. Dankjewel. Well, see. Ja. Maar, Meta que era bisa algo, boy. Sorry. Ora, shall die skirvi. Ami amak hopi bezwaar. Mendi. Mi abai, kamendi e custa bota mane, juena no te kerebo, maar skibe bezwaar, mamande bezwaar na mi mes, mamanda na aangeteken, maar bij na belastingdienst, mes e kantoor grande patras di Den Haag centrale, die was zien kantoor grande di belastingdienst, pas oma met mahaya, maatschappelijk werk, is ze hoor ik echt, ele dame cultuur koos. Ela etame ekmendi mitaba da den situatie ku etaba tamane asi e kos nampa mi kemeni print kos na sukas kos nan ko no tingo hasi eigenlijk. Anto ma edi kumi bosa kita pasa mi no da comprende di konos no taya contesta di bezwaar na ba manda nan of bono manda nan. Hou je iets achter of niet? Pas ese ora ta mene kumi sa duda de mi. Mi di kune bosa kita pasa mi ta bereid bij tena belastingdienst bij bezwaar maak. En die oké, deal. No sa makun deal, no sa spreek af, no sa landen mee dat rempang. Maar to pena mi station,
assim, nossa vai Den Haag Central. Bana Den Haag, nossa cana copia, vai na kantoor grande. E senhor aqui tá met ende medewerker, dus ende, hulpverlener. Ela para na Bali, ela pondra, ela pide ende, over die bezwaren en dat soort dingen. Na Bali, nieuw ende. Niet ende. En meneer, die, wacht even. Met bij wacht, nieuw ende. Ela queda, en die konos aqui, dos costing. Se bosanta mande, of bosanta bij te herlen, bij ibe. Você é carta aqui, nos nota to me. Belastingkantoor, hè? No atuma e bezwaar. E coitado de envelope, netje, nieuw ende, no keer atuma e envelope. Nossa mandele herlen ne ore. Aangetekend. Nunca nos no atende Kiko. Teko dia di awe. Mi pobis mi no atende nunca mais di nenhum bezwaar dime. Agora que me tem zaakbehandelaar. E sei, por mira de sistema. Ela mira se de sistema como Amanda. E digo me, quasi nenhum de mi bezwaar na nota behandeld. Nenhum. En dat is toch belachelijk. Maar weet je wel, sorry, ik moet je kort aan de palabra, ja? Ja. Factureren ng meneer Abo. Hoe Amanda toer e karta na, ja, pa belastingdienst en ze zijn niet behandeld. Je kan heel die stapel meenemen naar het CWS. Want jij hebt jouw bewijzen. Snap je? Vooral nu, pas ik was explodeer. En belastingdienst heeft zoiets van bombanki, te koki pakamen op een en dan kipafi nos loma kino. Dat is de situatie van de belastingdienst nu. Met heel dat gedoe kan jij nu doorgaan naar de WAMI, nos dos apapia persoonlijk. Dus ik weet je situatie nu. Jij bent bijna waar je moet zijn bij CBS. Plus, onkosten kom ik bisa aan tour, kom aan osa. Prinses Laurentien, ja, die heeft een, ja, hoe noem ik het, een soort pilot opgezet, ja. Ela pensa que foi um sistema que in 3 horas tijd, 3 uur. Eta zet je hele situatie in kaart. Abo, como je toepeerde. Takeda, hoe zeg je dat? Hoe noem je dat? Jij hebt regie van jouw casus en toen doen we een keus. Ben je eens met wat er nu is gebeurd? Ben je content? Ben je het niet eens? Wil je doorgaan? Waarmee wil je? Tot hoe ver wil je komen? 3. Misschien heb je bepaalde rechten. Aminosa, whatever je het wil invullen. Si wordt er eens of nog eens, dan kan je je eigen oplossing vermelden wat je wil hebben. En dan bij je dapo. Pero no te toeren esa una natin kung meldang mes aan. Ik ga heel eerlijk zijn. Ja, maar je hoop je riba TikTok heb je mandami bericht anto ik lees tussen de regels door pas hoop je dat riba plaka. Ja. Anto mino aduna turende information. Una of kon natin kubay na VCS pa na yega ding e-pilot A. Want je kan zien, pas aan te explicar me een situatie waarin ik de lubida dat ik getraind ben om dingen te lezen en te zien. Snap je? Ik blijf vriendelijk. Ja. Ik blijf vriendelijk. Pas zo. Ergens heb ik ook zoiets van belastingdienst, ons toerdia, wat drutje panak. Snap je? Maar aan de andere kant denk ik, ik zeg je ratambe. Snap je wat ik bedoel? Ik mag dat niet zeggen. Pero eerlijk is eerlijk. Bam, bye. Ja? Dus dat heb je ook. Anyway, ik ben helemaal mijn punt kwijt wat ik wil vertellen, want ik word helemaal geïrriteerd als ik het heb over dit onderwerp. Shonang esa kita mi last to live no, kumita papiano over die topico aki antomita kla. Ik doe niet meer. No, chill. Boti ko yuta no sende nang. Missing na ito papi ka Rita, mita kansa, mita fata. Anto tien video real mi TikTok en dan ke sakos, na po subiwak, anto staat benoemd kiko ng tinkwasi. Kung nandun kasi, mas diferente life, mas hasta kasi fysieke bijeenkomst afgelopen vrijdag. Zie? Ja? Ja, en nu ben ik hier bij Rita. Ja. Daar basta hoor. Sungkung ketene, wel, ik heb mijn best gedaan. Ciao. Mita be purba wa kumi pohaya siquiera sem via telefoon.
Mi te quiere, mi sata aqui que está passando com Sam no podrente programa, pero mi nota mencionei den programa para não bloquear mi wall. Oh ja, daar moet je ook mee uitkijken. Esse aí também tem motivo de como te stop que qualquer pessoa riba mi página nanda bezig dat censuur certo coisa ku mi no popapia te veel então mi ta perjudicar mi mesta me passo cara ta mi pang. Ja. Ja. Okay. Ok. Shonan, nós bang rato nos break comercial. En in tussentijd met de bepoorbewaak kom je pohanya. Sam, pabini kune toch siquiera telefonisch den programa. Bom, nos kit pa sombra eta bebira más interesante a trobi. Sigur. Nos kit. Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros, en inglés y en español. Seguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. You get the best out of yourself every day. But where can you get the best tropical products for yourself, family and friends? You do that at eToco. eToco is the online store that specializes in Antillean, Latin American and American products. Short break at eToco, you can get your favorite herbs, drinks, snacks, hair products, cleaning products and much more. In addition to the excellent service you have come to expect from eToco, we package your order carefully. We will send you your products as quickly as possible. We respond to your calls and messages. You get your products delivered to your door, so you no longer have to lug around in the rain and cold. From Rotterdam, to The Hague, Antwerp, to Central Limburg, and Sketta to Groningen, eToco delivers everywhere. Sim, Jonan, até nós aqui back maneira uma priminti de fratie van een seconde, nosso passador e nosso reclameblok, anto nosso back, ma purba di llama Sam, pero mi no pohaya Sam na telefoon. Jammer, jammer. Laat me bisa sina tasina kosting kubai. Ontimo diasi, mi potoblero kuman. Mi quiera brinda, no se entenan, oportunidad para compartir con los televidentes tour e cosas que Sam está bezig tahasi y tahasi moeilijk para gente aquí. Dus jammer genoeg, mi no organele na telefoon. Dus
Tiene su motivo. Más por bodilla mele, chal, pero nada. Chal, Nee. nee. No, entra con el teléfono. Sí, le queda manami para bisami no podrente, pero Sam tuene kuting 3 años largo ta bringa pa tópico aqui. Excuse. Antombra nada base na a censur su Twitter kaba. Paso Sam se no tengo ni escuniuen. Ela baixa number ko ela boteri vera. Ja. Ik zou dan delen van haar, want dankzij haar ben ik erachter gekomen en ben ik ook gaan onderzoeken. Que rol gemeente ding é assunto aqui, ja? Maar niet maar bisa promes tem 3 coisas, ja? Of je was ondernemer, aantal boeien misteren bij school, of botava gewoon medewerker ergens in loondienst, of botava een uitkering, ja? Anto, de situaties die gaan uiteen. Paso tiene da biba junto, tiene otra nan kunotaba da biba junto, enzovoort. Pero vooral de mensen die in de uitkering zaten, anto kuta, niet eens hun schuld. Tiene taba ta malu. Ja? Den su situación, etaba ta nabarica, eta ting emistera wara, nami kontekos bom. Zij zat in de uitkering. Ja? Anto emistera volg traject die kost kuya participatiewet ese etapa ehene nang ku ta cobrando uitkering pero die capabel genoeg zijn para bijtra en mee kunnen doen in de maatschappij. Ja, prima. Ik ben voor. Amita je gooi maar jabo me zo tien flows in tariba banki. Ja, kuta kere kuta wat 30 jaar pas ako na cobrar uitkering. Anto no move nan chan. Awel Amita bataya pili masjabo mes, maar wat verkeerd is, tinje en anki no dat een andere option. Of nanta tabata malu, of er gebeurde iets in een situatie waardoor ze niet konden werken. Noem maar op. Den zo'n situatie, hasi traject. Pero timbia heb je onkosten, ja, en je hebt een uitkering, oké, wil je nou miseren bij opvang? Anto, pasoma bo mistera meld naar gemeente. Gemeente mista bisabo, ook al moet je je alleen maar melden hier en dit traject hier volgen, zet je kinderen toch op de opvang. Anke kuta meld so bo mistera meld op de volgende cursus. Bij de speskubo por atra. E signora Aki kuyama Sam, die was zwanger. Ze zat op haar bevallingsbed. Ze was aan het bevallen. En toen zo'n klantmanager te bellen, bisele. Je bent niet op de afspraak, bladibla. En de bisele, ik ben op het punt aan het bevallen. Op een donderdag. Manela, explicami. Dus als ik het verkeerd zet, don't get me wrong, maar wat ik heb onthouden. Op een donderdag. En toen zei hij een tour superwijs. En die tour ay netje de mappa. Tour de map. Hun kunnen niks doen met haar. Ja. Ik klantmanager Abira Bisele, ik zie je maandag op kantoor, want je moet je melden. Ik heb in Nicaragua, je bent aan het bevallen donderdag, en op maandag moet je op kantoor verschijnen, pa wasibokosnang hoe dan? Weet je, dat zijn bepaalde dingen waarbij ze moeten wel gaan kijken naar jouw situatie. Is het mogelijk, kan het? Bonsaki la skurje die land die bij patras, kepokana of kempoasinada of iets, snap je wel? En dan zien het die hoopie die hebben diverse dingen meegemaakt tussendoor. Gemeente, amana inspectie, drenta heen en kas, pa waksi in berdata en sota biba, maar lagan bij wak ding wasman sushi, kuting paya die otro heen de edena. Weet je, ik koos goed te vervelen dat dingen die in verdad hebben gefraudeerd. Dat maakt misbruik van de situatie. Pero dan tabata behandeld toer en een mesum kos. Sí, Ik koos nang abay asina leeuw hoe ze asta opnames, geluiden, video's, diverse takken zijn bijgekomen en de school te inclui, maatschappelijk werken van school, de leerplicht, de CJG, het Centrum van Jeugd en Gezin,
Tiende dat die misschien pareja die Jafona Kabikaze. Je hebt het IND die ook een spelletje heeft gespeeld erin. En dan goed dat een UEV die een WW hadden gehad. Via daar zijn ze ook gedupeerd geraakt. Akabi zei, maar boete, tapi zei toek, bosantiku waker bij mijn pagina, want ik bos al die dingen daarop, hè. Ik zet ze allemaal. Anto, met de voorbehouden het wel een beetje, pas als je nou, mijn pokonde bosanada maar, snap je? Kwa wakika ben je aan 10 in het vizier. Mijn hele plaatje even, ik wijk even af. Pamit je explicables naar hoe krachtig social media is, ja. Maar boete een video over die bijzondere bijstand. Pas met die cliënten die 65 anos, Antombra, ik heb wat gezet. Een manager die afdeling bijzondere bijstand van gemeente Rotterdam, amanami een e-mail. Anto nog net niet, oké, we wisten roga, pero ze wou echt die gesprek hebben met mij. Oracle hebben die gesprek ingepland en die kom tijdens de vergadering is uw video rondgegaan. En ik vond het noodzakelijk dat wij u even moesten opbellen om u te vragen, want ik ben manager van de afdeling. En ik ben wel heel erg benieuwd hoe u het zou vinden dat wij het beter kunnen doen. Ik dacht, what the fuck? Je belt mij. Je belt mij om te vragen hoe jullie je werk moeten doen. Antorele bij explica aan me hoe het moest. Maar expliqueren, jouw medewerker heeft dus niet jouw richtlijnen gevolgd. Pero mi dico nele, papi een manager van PGB. Daar wil ik mee gaan praten, met die afdeling. En ik kom nami een nummer jene ja. Die bo cliënten pa misa king aan handelsukos af. Eore pas mi te mandabu daarmee. Die kijken lekker. Ik ga dat niet doen. Pas om rabota bij ontslaat straks iemand, ja, die je misschien niet goed hebt opgeleid. En dan is het mijn probleem. Ik dacht, dikke vinger, sorry mensen, ik ben echt informeel vandaag. Ja, maar, en dit is waarom ik die dingen daarop zet, op Facebook, of op Facebook niet, op TikTok. Want het werkt, mensen kijken, ze luisteren en ze gaan iets ermee doen. Ken men die zorg dat jullie, als jullie informatie nodig hebben, ga daarop kijken, maar zoek overal, informatie is overal. Ja, en ik ben weer kwijt wat de hele lijn was van de dingen wat ik wil zeggen, maar goed. Nee, wat komt er niet. Over Sam, gracias. Sam, die heeft dus diverse dingen meegemaakt. Ze hebben haar op een bepaalde manier, ik kan het eigenlijk een koske meer 5 contas. No, ela pidi para bom mês conta seu verhaal. Você di, Tjel sa termi verhaal, termi vida. Tjel, prometo que você pensa nada puntra se botar Facebook página, pues uma bisa com TikTok, pero me sabe botar Facebook. Nou, mijn Facebook is privé. Nou, toen zoek ik echt TikTok, want daar is het geëxplodeerd. En toen met de bezig van plan, zie ik bij andere social media kanalen. Pero het is op TikTok. Het is TCHELL 88. Pero dat Tjel, wacht even. Mijn nummer is dat Shell. Riba TikTok? Riba TikTok. Si bosnan disputa Shell, CHELL. Bom me assim mira minha cara riba TikTok. Kan niet anders. Bos kibi toeslagen affaire, bom me assim mira minha cara ergens daar. Het staat gewoon daar. Ja, si bosnan not te komen uit, toen we contacten komen, ato amite bisa bosnan, onde bosnan boy Shell. Ja. In ieder geval, lokaal is senhora kita maakt mee ze was zwanger van een tweeling. Nou, moet ik het EUA. Want ze had geen inkomsten. Zie, kijk hoe onethisch deze mensen te werk zijn gegaan. Nou, heb je zo'n situatie dat ze slecht. Ik heb niet genoeg inkomsten. De schulden zijn aan het opstapelen. Ja, mag ik een aanvullende uitkering? Want je hebt recht op een aanvullende uitkering, sibota boy die onbepaalde grens. Ik klantmanager abidabise laganoswara si eunansi personos no sasi eta bibu of eta morte orenansi tot dadelijk hebben we jou het geld voor niks gegeven. Wat is dit voor bullshit? Ja. Hard mano. Keihard. En dit soort dingen, die zijn vaker gebeurd. Oude Sam gelukkig toen in
Kusa kompa defender su mes pero cara ko tu recos na mino po may mention na to so kona mabisa sa mga betong skip een boekie pas lokaal ko apa sa ding tamane een historie van 30 man in één en dat is niet oké. En to tour asali vanuit de gemeente. En to de gemeente ora ko mo será valve un traject, bom será firma un papel, en to ko e papel bom será bij belastingdienst, pabohaya kinderopvangtoeslag. En sommigen kregen hun eigen bijdrage vergoed, maar niemand comprende, no tu mami na malo, to ting no, na me será paga na eigen bijdrage. Ja? En to e papel iets is fout gegaan in die communicatie, in die brieven ding daar. Ja? Pas oro bij WAC, lokaal kennen en amat mee of waarom ze de traject niet hebben kunnen volgen of waarom ze dingen niet hebben afgemaakt. En in Sam's geval, elakaba tour traject. Tour. Het in tour e bewijs na persoon. Bij papi zomaar met die WAC kwam isa, dus tour elakaba. En nog na keer dan hunte kune. En dan zien het in hoppie maas hinde die hetzelfde hebben meegemaakt. En daarom zeg ik, binnen de gemeente zelf, die hoppie onrust. Maar helaas, die mensen maar we posten een video. Ik kon je sali den Courant, in gemeente Amsterdam, die hoppie racisme, dat wat passen to jenko feestla. Al veel rekos na ita pasa pading, dat kon karago was aan de, excuses. Kon, niet prima die papier gewoon meneer Costa, je weet toch? Hermomes. Dat is even tot de pica. Ahora sí, pica. Hende pica. Ahora veel recos na ita wat sí, ahora veel recos na ita wat pasa achter de schermen. Binnen de instantie zelf, dan hoe denk je wat er is gebeurd met de burgers? Toch? Ja. En vanuit daar vind ik van, oké, de gemeente die is ergens ook verantwoordelijk voor zo'n en dan kino kies van een toema uitkering. Don't get me wrong. Ting pari floho. Ku sita wat dat ding uitkering, ja. Ku atuma de todo. Die misbruik hebben gemaakt van alles. Ja, ga je dan 30 mil bij de body beam back. Bati bij Lagulana, bij Curaçao, bij Aruba, bij Bonaire, bij Suriname, bij Venezuela, bij Turkije, kuturu país na, ja. Anto woku senga kaba, bimpi di mas. Posando cara como post video de mucho buena barrica. Kuno tinkas, anto eto un judi, un gedupeerde ouder. Ha. Als jullie weten waar ik achter ben gekomen na onderzoek, wie deze mensen zijn. Zo. Ja. Dat PC, ik wil staan mee voor de hele staat. Is dat ook een lastige situatie. Hoe filter je het goede van het slechte? Snap je? Ja. Maar hetgeen wat ik het meest kwalijk vind is, Yunang. Bosa quanto ene alaga na yu 5 y come, sin paña, sin nada, laga na rai zwart, atananting buto gispanan por bij school. Dat soort dingen. En het is niet dat ze niet wouden, ze wouden wel. En voor die mensen pleit ik. En to ehendenai zijn vaak de mensen die te habri ng boca papia wat er aan de hand is. Te sunan ki boca grani na ikuda de mi chatbox en ook de buscando placa zo met atendiendo. Dat is niet te vada. Want dan heb ik zoiets van, weet je wat, mi not bisando na, maar ze zijn niet slim, want ik ga zoeken wie je bent. Ja. Ja. Ik ga zoeken wie jij bent. En ik kom erachter wie jij bent. Ja. Want alles is digitaal tegenwoordig. Ja, klopt. Ik weet namelijk op je nervio. Ja? Ja, mensen, politie met de papier een tikkie bruto waken. Ja, ik ben maatschappelijk werkster, ik ben fucking real. Ook bij mijn cliënten. Ze kunnen 3 versies krijgen. De normale, formeel, informeel of judeska. Hey, pero señora Pabo, ito bisa in TikTok. Kung ito hasi bini din contacten Kubo. Zelfde kan je me vinden via Instagram. Zelfde naam. Als je een vraag hebt, je kan hem stellen. Pero, Shonan Carda.
Het is mijn vrije tijd. Daarom zei ik mensen, en tot de PC op een keer aan me, oh, Shell wil geld. Nee, Shell wil geld niet. Ik heb ook monden te voeren hier thuis. Als je casus groot genoeg is, ik vraag er geld voor. Snap je? Pas om aan Toereloenen heb ik alles gratis gedaan. En ik ga het nu niet meer doen. Ja. Ik doe het gewoon niet. Want vooral personen die niet helemaal eerlijk zijn. Nee, precies. Maar je kan me vinden op Instagram. Ik ben niet heel veel op Instagram. Pero wakiku, ja, die korso plus hoe lang het bezig. Is show aki. Via Instagram en TikTok ben ik bereikbaar. Via Facebook niet, want daar zit echt mijn privé op. Minota ciele. Gewoon een algemene vraag. Ik geef antwoord. En als ik het niet weet, zeg ik je ook gewoon heel eerlijk. Ik weet het niet. Ja. Ja? Anto, si minha sa costa PC, si was in TikTok, habri un TikTok. Het is 1 minuut tijd. Dan kan je zien, met TikTok dan met informele dingen. Hè? Gewoon leuke dingen voor zo'n. Ik heb in zaken naast het feit dat ik ben een professional. Ik ben ook gewoon mens zoals ieder andere persoon. Ja, met me gusta baila, met me gusta make-up, ku kabay, ku tuki, dus die zie je er ook tussen. Ja, dat jullie weet. Maar wat Chel, tende, uende puntra, komt para ku ex nan ku abira gedupeerde. No, wanta. Bang na ex-regeling, pas maar bij carnaval, steeds dat die moet die komen, ik kom para ik kooi ex-regeling, Oké, nou mislukken we ons over die ex-partnerregeling. Si botaba dat yung pareja, ja? Namin to mamimesa als voorbeeld. Metaba dat yung pareja ding momento pero no estaba de biba apart. Ik deed heel veel zelf. Dus in noting yung lek direct riba ex-regeling toeslag zo. En no apaga kost ng pamitang poko, want als dat het geval is, bopomirele op je bankgegevens. Sí. Snap je? Tiene que viva apart, anto laganos bisa tata of mama taba to suso, pero parejo que taba to viva ergens anders, taba to you dele paga su debe na. En dat doe je digitaal. Toch? En dan kan je het aantonen. En dan kan je jezelf aanmelden als ex-partner. Paso door kubo pareja taba dat een probleem en por acá via su kosna, anto ago taba to you dele. Dat kan. Pero ting op je doen lang is een cash. Ja, you fucked up. Je kan gewoon niks doen. Ja. Anto, van de meeste etapa din sistema. Lo cual que pasa también ku ting bijvoorbeeld un pareja na tava de vivunto de un cas. Lago nos bisa ku etata tava atrás y tu cos paga tu cos, pues tu cos kuta paga, pasa. Anto mama vraag aan kinderen van toeslag goed dus het staat op haar naam. Correct. Anto ku je compensatie ino hamber. Awo si buti un pareja un tiki na tino na kabes, ita bay parte sen kubos op zijn minst. Toch? Sí. Pero op die nandi ko na keke, met tu me senga, wag no se kibra bo kwenta en dan voor die mensen hebben ze die 10.000. Wat heel sneu is. Pero si botin bewijs kutawo tabata is zo'n kutawo ta paga tu kos. Jij deed alles, kan je zelfs meer krijgen. We zijn toen bij CWS. Ja. Ja. En als het goed is, via Walking, als het in november, via oktober, nou kom je naar Karta Kaba. Oké. Aqui na Milani, Yankee da Puntra, Chel, pergunta. Kiko gemeente pojuda kune als spuk ding ondersteuning. Ik weet niet of het dat verstandig is om hulp te vragen bij de gemeente. Waarom niet? Nu? Waarom is het? Oké, wacht, laten we het houden. Laten we het goed zeggen. Hoe bedoel je vindt het niet verstandig? Hun hebben een groot pot geld ontvangen, ja, om te kijken wat jij op dit moment nodig hebt, zodat jij en je gezin veruit kunnen gaan. Deze mensen die vergoeden vakanties, fietsen, laptops, opleiding, je interieur in je huis, Laminaat. laminaat, verf,
Behang. Behang, loes. Wel, not a tour. Depende qua gemeente. Oké, per gemeente zijn ze vervelend. Dat is ook waar. Pas dan daarbij waak van wat is echt noodzakelijk. Dat is waar. Wat heb je op dit moment nodig? Maar ik ben brutaal en ik heb de ombudsman van Rotterdam gebeld. En ik heb de nationale ombudsman gebeld. Want ik zei tegen hun, hoe kan het zijn dat jullie één dezelfde bullshit vertalen? Oké, ik zei geen bullshit, maar één dezelfde verhaal vertalen naar al de gemeentes die daar aan tafel zaten. Maar elke gemeente die bepaalt zelf hoe ze dat geld verdelen onder hun burgers. Want waarom dit niet, dat niet, zus niet, zo niet, zo niet, zo niet, zo niet, zo niet, zo niet. Ja? Toerdos, Abisami. Nee, maar je hebt recht om dat te doen. En je kan dat doen. En nee, daar staan we voor. Maar weet je wat je kan doen? Als jouw contactpersoon bij de gemeente dat niet doet, moet je gewoon een klacht indienen. Ja. Pero tiene te exagerar. Laten we ook eerlijk zijn. Ja? Als jij een bankstel nodig hebt, want je bank heeft 3 scheuren erin, kan je niet eisen. Zie, de gemeente Bissau betaalt je een bankstel pa 7 euro. Bon, po eis bisem no mi ke sundi 1.500. Kijk, en daar zit het verschil ook in. Want die mensen heb je er ook tussen zitten. Ja? Dat zijn die hyena's, toch? Ja. Je moet blij zijn met wat je krijgt. Nada chupa-chupa. Nanda piyo ko chupa-chupa. Nada pira-vampiro, chupa-tukos. Eigenlijk, ja, zware bloedzuigers. Maar weet je, die heb je er ook tussen. Ja. Je hebt ze ertussen. Het is of dat of niks. En dan willen ze nog blijven klagen ook. Wie ben jij, vriendin? Wees blij dat je dit krijgt. Ja. La Viuda Negra, het thema dat we nooit over de toeslagenaffaire. En toen met Chelta onje maatschappelijk werkzaam expert, dus het met de victima riba het terreno aqui. Shona, hou me in mijn vrije tijd. Ja, precies, dat was in aqui. Pero Chel, explica-nos ainda que é o verschil entre het toeslagenaffaire en het gemeenteschandaal. Oké. Tudo está verwikkeld in elkaar. Maar neem maar explica hoor. Ting hinde je een obliga vanuit de gemeente para volg een traject. Bij of een opleiding of bij traha, whatever. Maar je werd in het vizier gehouden. Bomistera, meld jezelf zo vaak. Bomistera, nou ja, je had allemaal verplichtingen om te doen. Pero door hoe cierto cos nantaba ta pasa in het leven, na no pora cumpli met de dingen die geëist werden. En soms was het te veel. En met dat heeft de gemeente geen rekening gehouden met mensen. Snap je? Ja. En daar zijn deze mensen in de problemen mee gekomen. Want uitkeringen werden ingekort. Karakuting e-kosta me shit. Kijk je nou aan. Rita, wij hadden het de vorige keer erover. Ku orobo yuti un cierto edad. Ku nanta bij kort po in. Kijk je nou met je kuita? Horen we de uitkering? Zie. En dat je dan ingekort wordt als je kind een bepaalde leeftijd bereikt. Pas dan je moet mee. Tot 27 jaar nu. Awaki tot 27 jaar. Klopt. Maar toen had je dat stukje ook erin. 21 jaar, ja. Ja, het artikel kostnemende bla bla bla. Kostennorm. De kostennorm, ja. Die is nu verhoogd naar 27 jaar. Pero, no lupida, ku ene na kita me hebben die traject gevolgd. Plus, nantaba te maak me epida plus, ze wisten niet wat ze moeten doen. Weet je hoeveel mensen hun kinderen uit huis hebben gezet om hun uitkering te behouden? Kijk, nu dat ik het zo zeg, klinkt het zo toxic. Want dan had ik gewoon gezegd, kindje, moet mee helpen met betalen. No, pero cierta sina, ja, klopt. Ja, yung tama te llama, bisa ku nanoti onderdak, pasombra mama ponen een portefeuille, sino na uitkering te worden ingekort, pero onder met de bayo. Ja, ja. En dan zie je ze bij de nachtopvang. Loket. Ja. Bom passar com mucha coisa tem su câmara com tá enano su ouderlijke woning en to awo ele tingo bij de ghetto.
Ja, Niet maar alleen dat, want toen ben ik ook weer in Israël, ik ben konosse. Mijn kinderen worden opstandig, die weten ook niet meer wat ze moeten doen. Hulpverlening is ook niet altijd zo zuiver, neem me niet kwalijk. Elke hulpverlening doet zijn best, want we zitten ook vast aan wetten, ja, waardoor je bepaalde dingen niet kan doen. Maar je doet het beste. Tini Nanta wordt er gewoon bedorven aan, ik zeg het eerlijk. En ja, het is gewoon fucked up. Ik weet niet hoe ik het anders moet zeggen, het is fucked up. Ja, het hele systeem. Je hebt goede dingen, maar je mentaliteit moet sterk zijn. Als jij ziet dat links niet werkt bij rechts, zie rechts nog te werk bij diagonaal. Diagonaal nog te werk bij schit, schuin, zwart. Je moet het zelf maar gaan doen. Maar niet iedereen heeft dat in zich. En dan moeten hulpverleners, toch, missen daar op een punt. Maak mee hè, dat ik op een punt kom dat ik niks meer kan doen voor iemand. Want jij moet het gaan doen. Pero si abo, ja, heb zoiets van nee, maar ik ben te moe en ik ben te dit en het lukt me niet, maar ik kan Amin op een pabo, want het is jouw casus. Snap je? Dus dat maakt het ook moeilijk. En dat ja, de ding is, Botinko hou rekening met mensen hun emotie, hun mentaliteit, hun autonomie. Al die dingen moet je rekening mee houden, want je mag geen dingen overnemen. Je moet het samen doen. Pero botta willing passen dan samen. En daar krijg je ook een ruis, waardoor je niet verder komt. Snap je? Ja. Dus ja, dat maakt het allemaal lastig. Het is moeilijk. Team jij met de poederbouwwaak aan de kant van de instanties. En dan denk ik snap dat ze het zwaar hebben. Maar zo die onze kibanen die het onszelf ook heel erg moeilijk maken. Eerlijk is eerlijk. Pas zo tien die ons te keda. Pero tabo ta zit er bouw tabo tinko siele pami. Gewoon. Jij bent toch de maatschappelijk werker, dus dan moet jij het toch voor me doen, want ik vraag jou om hulp. Die. En wanneer ze uitlegt van. Maar Tjel, wat wordt op een gapen toch? Ja, toch? Je wordt betaald om het samen te doen met die persoon. Niet om het over te nemen. Ban seriously. Ban seriously. Pero te mentalidade ng tinta carga. Ahora te buscambie koi peña saca pa sombra aquí. Nos pojuda zie 1-2 keer ons meer oké, vandaag is niet jouw dag, het lukt je niet, tuurlijk. Nos poteek over een keertje. Pero tini nou, dan neem het als kostuumber. Ja. En die gaan dan gillen. En die worden boos. Tjel, meester Goldie, als je te weten ongeveer hoeveel zijn je kosten per doen advies? Ik vraag €50 per uur exclusief BTW. En dat is online. Okay. Dus ik ben nog een van de goedkoopste ook. Want ik mag 70 vragen. Oké. En toen bambisa si een vervolg. Het keer in meer zo'n €50. Nee, vervolg. Kijk, ita PC met de base te buscando een maniera para somita haya. Als het eenmalig is het niet erg. Pero die die hebben meer hulp nodig dan ik. Per gemeente of ligt eraan wat je situatie is, misschien vanuit de PGB. Per euro wordt op elkaar vanuit dat. Want ik vind het zonde. Kuting hende die mijn functie voldoen, die gewoon gratis hulp kunnen krijgen, omdat het vanuit de staat betaald wordt. En dat ze mij dan handje contantje uit hun zak moeten gaan betalen. Maar ik ben bezig met iets nu. Antopawak. Kiko Posali eruit, hè? Misschien subsidie of een samenwerking met. Pero, tuturin het aan met zo'n lief. No. Dus het liefst. Vooral de manier dat je relaten bisa krijg je korting, Tjel. Nee. De korting die je krijgt, jawel, je krijgt wel korting. Want wat ik je ga geven, ja, is meer dan wat je gaat krijgen bij die anderen daar. Pero Tjel, Bobo, leg uit, wat is jouw service? Want je zei, ik casus, depende con grande casus sta. Pero in principe, toen ik gedupeerde na ting recht, riba un abogado. Na mesmo neem contact com Raad van State en dan pide un abogado. In plaats ja, maar dat is, maar dat heeft te maken met dat. service je eigenlijk abota parape.
Wat ik para Amita, die toeslag of iets anders? Amita los van de toeslagen. Oké, Pero tin hopi dan is het duidelijk. hindi, koke toch wat meer over dat onderwerp. En ik doe alles ernaast. Oké. Dus als het gaat om de toeslagenaffaire met de business ga de video's kijken op mijn pagina. En anders moet je gaan zoeken daar 10 met de business mee van oké, probeer dit, probeer dat, probeer zus, probeer zo. Maar ik wil het niet meer hebben hierover. Dus met de wimpel lang af daar en met de business dan gaan advocaat zoeken. Want Ja. het is niet mijn ding. Dit is al geëxplodeerd. En dan staat bom van bovenaf. Kiko toen mij passa. En to, ja, vanuit daar moeten ze geholpen worden. Libra wees galda puntra tjel, wat ajuda ku tour of da koi toeslag zo. Maar ik heb een resposta hoy. Ja. Su comment tabi un tikilat. Sim. Ja. Un tikilat tendemi, sim. No, tjel da ajudava ku turcos. Hallo Jenny. Se você busca um soulmate, não. Maar ik vind het jammer. Met je op jammer que Sam não tem pessoas sérias. Ei, você tem, Lomino tem duas placas palavras, papá. Não, lo nos take over in Turbo Show. Sim, pero mi que veo toch para mi bin com ele dia desnoods live. Ja. Live mis. Ja. Ergens op caminha, en toen bij live com ele. Dus Ja. echt, het vale la pena. Ja, ik denk dat dat een goede is. Com espírito e nos mesetim para brincar para nos derechina. Ja. Pero tu espírito também nos antiano te compreender, hè? Pas ons guste con fel nai. Flat. Ja, può comprendere che mente. Pero awo fine. Ja. Pabo, no? Na lagabo na paz, com encostar, bota nul saldo nihil, of ainda bota bezig. Ami, ja, ook met de schulden vrij. Maar man, de manier na nga bisa, man, dat tour DB. Kuta habri. Ay, sorry, mis zin. Maar man, dat tour mi DB, man, neem een hele dag, ik kon zich neem in beslag. Maar met dat ding, eigenlijk met dat ding, mi oude map, tour mi DB na ding. En to, ma scanna, met dat ding pari DB, dan kom ma de regeling. Door kom je dat een budgetcoach. En to, dat in DB kom paga, kaba, vooral mi zorg, verzekering, is ze maar los compleet op. Denk tijdens die budgetcoach. Maar voor de rest, tour mamanda ding. Dus dan word ik met de schulden vrij. Maar met die zo, kutabri. Maar ja, is ze met de bezig bij wat kiko erbij passen in next step. Personanda vent ku ja, e debe taba da te promeco e anha. Persona pone de 2006 tour debe vanaf 2006 teku 2021 segumi. Bota di magi entrega. Anterior ma entrega tour 2005 teku 2019. Okay, wel dat. No, mi ma é 2021. Ja, maar dat je kon aanmelden, waren of met de bezig te verwaardingen. Voor entrega Kiko, wat debe na mo kemen? Nee, mi debe nang. Tot 2000 dingen. Ja. Pas sombra si abo apaga kubo tri ang pesnang na korsaw. Hallo, sorry kung mita kapo af atrove pesnang na korsaw. Ku aru bonero minsa un carajo santa, pero kubo sang ay bosan 30,000 euro of más. Anto bosan usa es 100 para pagar debe, ja? Kora kubo sang bobay entregele back via schuldenwijzer en dan ga je door naar het SNB bank. Anto bobay na tuwo plaga back. Just saying. Okay, sige dal bye, fine. Sorry. Dia mais,
Personango no comprendemos. Maar dale maar je Voor wie het niet begrijpt, als jij je compensatie, dat daar in Hollands. Voor wie het niet begrijpt, heb jij je compensatie gekregen, ja? En heb je daarmee schulden afbetaald, zoals privaatschulden, ja? Dan kan je deze checken via schuldenwijzer en dan met al die schulden gaan naar het SNB-bank, Sociale Bank Nederland, SNB, Sociale SBN, shit, SBN, Sociale Bank Nederland. Ja. En dan kan je dat invoeren en dan krijg je al je geld terug, want niemand mag jouw 30.000 euro aanraken. Ja, met bewijs, hè? Bomen zit in bewijs staan, ben ik pakken dan. Sa PC, botingo bij een schuldenwijzer, paso awindia, oro botingo paga bodebe aan instanties, is allemaal online, paso maar je die moet paga cash. Dus je gaat met die, ga je naar de SBN-bank, SBN, SNB, Nou, zeg het goed. dan to boten bij. Die SBN shit. Juist, MOSBN shit, ja. Die SBM something, het zit ergens in mijn video's. En dan nou, wat doen we? Plakken back. Bij toen meer back, pas horen belastingdienst. Bisabu, botingu pagami 5 eurocent, ja, binnen 14 dagen. Dan zit er niet toe meer, zeker boom met rente. Kan je niet bij toen plakken? Oké. Jullie mag, Shell? Zie, sorry. Zie. Sorry, Dus- ik word geïrriteerd door dit. Je weet toch, maar ga door. Sorry. Mute me, Rita, mute me. Dat wou ik zeggen, mute bomis. Zie. Ja, dus hoor ik Ami, in mijn geval met de schuldenvrij. Dus ja, bezig ook met mijn zaakbehandelaar. Pawak, kiko ta rest, kiko met die rechtrijbudget en dat soort dingen van belasting. Dus integraal met bezig afrond, maar ja, gesprek. Maar bij een gesprek, die Ami kom je abogado junto, en toen esse hora ondervraag me die na telefoon. Dus nosa passa, ela passa door dingen systeem, kami por mira, kung manda bezwaar, try bezwaar, en toen mijn bezwaar nou wordt behandeld. En ja, jaren aan tambe kom ik die rechter die budget. En Zie. Kababu. dus ja, ahora que ami mi vida da relax. Dus mi no die stress. Pero agora que para boting bocap salon turquoise. Ja, met die salon akas, met de schoonheidsspecialist van beroep. Zie, Nee. schoonheidssalon, zie. Die, met de bezig te starten. Die hoop ik ook kan bij kijken voor ondernemen worden. En met bij een training. Dus ja, ik ben bezig met dat. Oké. Bota, si boque, bopo anunciar na onda, so mita sostener nos ondernemen nan, para ayuda crescer. Sim. Si boque, bota pisa na onda, anto dan potuma contacto kubo, bla bla bla, para een afspraak, para mij relax, ontspan. Sim. Você com assim bonita. Ja. Pakolma hoor ik met eigenlijk met mijn salon na kasta na Zoetermeer. En toevallig met die actie hoor ik pa ene om een pedicure. Een speciale pedicure actie. En ja, si bobini ko amigo. Wene omer. Pero hene mo tam met die mag pas maya. Hobi reaction die ene mo botanya 10% korte si bobini ko amigo. Oké. En het até com dezembro, dus ando pa wakir mi TikTok, meeting página tá met die salon mes, me ama F Divine, bopa yamri ba Google também. Skibir in comments. Maybe dan komen, maar meeting bij join YouTube of zoiets zegt hij. Oh. Rita put it in comments, Baba. Me escrever assim privat parita. F voor Ferdinand. Waarom me escrever, né? Sim. Adoro mita. Carlos, anda je korting. Sabay. F Divine Lounge. E me llama, do me tinha página também riba TikTok. Anto riba mi Facebook também, bo mira, e axi, me te ponele overal. Me tinha página também di mi salon. Riba Facebook também. En ja, ik ben bezig met de website. Dus Mikos Nanta Canando pa así un tiki más grande.
Good for you, woman. Ok. F Divine. Ja. Kiko mas Lounge. lounge. Wala pa so ora bocaba, o bisami ora bocaba, bom paso tati un comment pega e nanang no. Okay, mamiraba ko. Mamiraba ko su dibu kawa. Yeah. Mes di or, buti maki name kontak. Wak riba mi página, tini number di mi app mi of name contact via TikTok também me tem, Mandy. Nós vamos bespreken alles. Ja. Ok. Sì, ma pone F Divine Lounge. Sì. Ok. Sì. Che men, però, esa aqui, schoonheidssalon, de part-time, of zie je of het fulltime? Sì, mi da siende part-time, dus mi da daarnaast ook gewoon de loondienst. En to, de bedoeling zit dat we weer fulltime na kas. Mes, die mi mis. So, maar mi nog het ramas eigenlijk. Ben je in de mas. Como vera. Trabalho mês. Vera. Sì. Fine, a mim mister de uma sashi para mim. Bah, stress de belasting aqui. Wat trago afspraak? Sì, mi da trago afspraak sowieso. Mi tingo trago afspraak pas zo. De mi vrije tijd of de momento dan kupor. Mi da zie. Ok. Sì, mi da si schoonheid pa in omer tambe. As Ok. cara, as turcos pa in omer, ja. Para je babyface. Sì, ja, basta anche toch? Ja, Dan dico tuurlijk. che na cara, pensa ma pone axel walk pa pedicure, pas mi divisa. Obi ene omer de pensa, ku pedicure de bene moe. No, pedicure. No, opini naman ng patas, notas itra. Bye, sika fine, by diretso pata na. Yeah? Me meti un tain aqui, no, masya o di do mês, no? Anto uno, daya tumitente não. Padrinho. Tindi na attention eh, no? Eita, bora meia na yo. Buhaw up. Zeita segura. Ok. Tchau. Mita vai para me mostrar pergunta aqui. Zie, Milani. What is dat, Milani? Hoe bedoel je hebt met je compensatie een auto gekocht en je zit in de bijstand? Weet je hoe zonde dat is? Bosako hoor je voor een auto a walking tot de 5 minuten waarde abaha. Pas maar, de bijstand gaat je zeggen, hey, je hebt een auto gekocht. Dat is misschien 20.000 euro waard. Waarom zullen we jou nog meer bijstand gaan geven? Want als je die verkoopt, heb je 20.000 euro. Ato mo sa nga bay? Pina ng kuha compensatie ko tina no usa ng plaka no asi kos kumilani ki asi por favor. Ja, doe het niet. Sorry pa bosa, lief je den bijstand, ting een trabaho pa después mo auto. Want het is het meest niet slimste wat je kan doen. Pero portanto, 85 shingen la compra no Chel. Sita 5 shing mes Rita. Gemeente de bisa je hebt een vermogen onder je reet zitten. Un momento. Ai, boy. Ora a mi compensatie. Net maar verhuis. Mi ta ba de gemeente. Mi a bel gemeente. Mi di kunang teku maximal quanto sai mi di mag di compro un auto. Dan di kumi mi klant manager toen die enosa. Pero normaal iets van 2000. Oké, mi di kune bij puntra. Ora la bij puntra e la bel mi back. E di kumi, weet je wat? Wat die mag is kiko kuboke. Auto nos nota con telemis. No ti mag di mire als vermogen. Anto, bomes de rayena, bo papel, na belasting tambe, ku e vermogen ku nano te be conte pa 3 ay largo. Nano bo bi reken pabo. Ate. Anto, unico kos toen dan, ora mi tabata na gemeente, na bo gemeentelijke belasting, si bo tatingo paga. Paso, ora na bij toets bo no po kwijtschelding. Paso bo tinge auto. Er is sin aan de meer auto. Pero,
Senhora, mijn clan manager, die komt, ik heb ook een 30.000 gebaai met een auto mes die 30.000. Nota na problema. Na nota bij conte, solamente pa. Ato, ja, tiene que la compra auto, pero na die gemeente, na die uitkeren, na de auto. Dus ja, ami me die, oké, si no ti een maximum bedrag, ami dan me compro een auto. Pas ja, toen, mijn auto kibra, mi dan na pia, mi te interessiu chiki. Hallo, sorry Shell, ami siya compro auto. Pero mi compro auto di 20 pico mil sino. Imita comprende. Cuba compra een Flintstone auto, ja? Dan gaat het je geen moer doen. Pero Cuba, wij compra een Ferrari, bij wijze van spreken. Oké, een Audi, tweedehands, ja? Dus bij tres aina, dat ben een tabu kune. En dat weten mensen niet. Si boke dat de gemeente, hè? Si boke dat de gemeente. Tabo mensen die Cuba te Mamita, hasta ora Cuba sali voor de gemeente Corda. Vermogen wordt getoetst door belasting, niet gemeente. Belasting no tin kunes kunyuende. Ku belasting sa mes no ku da bende coca. Ja, anto kubaya winst van 1 miljoen. Belasting no tin kunes ku net nada. Basta ku nangaya nampida. Ku natin kuaya sa DJ. Nampida bolo. Snap je? Dat is die. Ik kooi met aan je hoop irritant. Ik geef ook niet de mensen bij de gemeente die op de werkvloer werken de schuld. Dus nunang ayariba nang tinku educa is sunang ebouw pas plika noseki wat de regels zijn voor jou. Pas zo is nang ku ahuza nang 30 wat je na 200.000 hè 2 ton 50k 80k naast de 30k. Ja, en dan ke usa ng plaka, ja, we no que papi di mas pa no hay mas cos di onderzoek después, pero ze hebben vermogen ingekocht met dat geld. Después aino, bosa kipas lasting tasi en dan niunta vaseline na subel ku supia ku sutenchi pianang. Jup eta jupe ko imanda ding pabo. Snap je? Droog. Zonder vaseline en olie. Niet manteca. Niet vaseline. Niet zette coco. En dat is wat ik probeer uit te leggen aan mensen. Si bo aha sile mes. Toch? Si bo aha sile mes. En je hebt jezelf op zo'n goede manier ingedekt. Fijn, ik zeg niet dat je fout bent, hè. Maar deze dame die in de comment, of meneer die net in die comment was, die zegt ze is nog in de bijstand. Oké, het ligt er ook aan wat voor auto je hebt gekocht. Ja. Pero eerlijk mensen, we moeten kijken wat de hel we gaan doen. En dan weet je wat nog erger is? 2024, ja? Tabi mas pika in. Consina. Bo Santa Cla, palo qual ku bini. Kiko tabi. Wel bongen, dat is een andere topic, Rita. Ay, boy. Ik heb zoveel te vertellen, pero mi no que panang meeting ko watch out. Cara, gemeente bij me kap. No que papia te veel. Pero si we dali na papiamento na no te compro. Na papiamento tame, boso boting in en dan bota cara. Hebben jullie de slavenverhalen wel eens gehoord? Kom in het team. Anko nandan ja me en dan Uncle Sam. Kuda ding Chan Chang van de Hoge Pieten. Nanda is die ke bij. Ja? Kaya may nibo ting wak. Kibot de papia. Kung bot papier. Kung bot sa kita pese madal mi te mak paso unting te de. Esse aí para botar para conta de te 5 para cool down. Oh my god, maar eerlijk, jullie moeten opletten wat jullie doen. En ik snap het, als het niet helder is, ik begrijp het, ja. Voor mijzelf ook, tin cierto cosa que te minuto comprender. Pero busca pa bossa. Wees brutaal op een positieve manier, ja. Stel vragen. Stel gewoon vragen. Stel vragen en doe er wat mee.
Oh my god, jullie willen niet weten hoe gek dit spel hier is, jongens. Ja, En toen is naar Curaçao, ja, kunosa, of naar Aruba, wanneer in de Antilles, Caribe. Wat je moet doen, amitanya, ku lota bon, pabos nan tour uniunto, ja, maak een groepje samen en maak iemand jullie voorzitter daar. Pahasibos ng kos, ng regenbos ng kos, ng akinanan pasombra. De contact is moeilijk. Je hebt 6 uur verschil, in de zomer was 5 uur. Anto, mitahanya kubosanta loop hopikos mis. En Ja. dat vind ik lastig. Milanie, geef je antwoord. De contestawi. €5.000. Welke gemeente? Mampa wil je zeggen, welke gemeente? Wel zie. Pas op een gemeente dat cambia. Schiedam, Vlaardingen, ayo. Esena, doei trulului. Nissewaard, ayo. Heerlen, hodido. Amsterdam, ligt eraan wie je voor je neus hebt zitten. Rotterdam dan weer ligt eraan wie je voor je neus hebt zitten. Pero Rotterdam... Denk ik. Anto Rotterdam, danke Dios pa Sem ahabri hopi caminda pa ehenen aan de Rotterdam. Waardoor jullie heel veel voordelen hebben en jullie weten het niet. Dat we toch sorry. We zijn mensen met een hoopje geïrriteerd op bepaalde zaken. Pasomra. Sam moet gewoon meer dan een medaille krijgen. É muito seguro. Ela é echt een power woman. Echt, ela has hope. Sam, wow. Sam zij kan miljonair worden volgens mij. Ana Manuela die een pergunta. Rita, ik heb een vraagje. Als je getrouwd bent, wat is de beste dag om te doen voor je belasting? Iedereen op zichzelf doen? Je bent getrouwd. Hoe bedoel je op zichzelf doen? Je bent samen één huishouden. Apart toch? Apart. Ik denk apart. Ze bedoelt apart. Inkomstenbelasting. Ja, wanneer inkomstenbelasting moet doen toch? In mei. Ja, toch? Geen maart toch? 1 maart tot mei mag je. Inkomstenbelasting dan. Ja. En dat komt Dordrecht. Dordrecht, auto. Dordrecht, ik weet niet man. Okay. Ik heb 1 casus gehoord over Dordrecht en het was een fraudecasus. Ik ken mij niet meer Bobby. Ja, u daar over Dordrecht. Oei. Pensa que me fez nisso waard. Não, você não sabe como me fez nisso waard, juffrouw. Nee, dus dat kan we financiën, dan sorry. Ja, hey, misschien is het leuk om een paar comments door te nemen. Wat voor comments zijn er allemaal? Ik zeg dat het kost helder omtrent deze belastinggedoe en het kost een hele domino-effect. Lo cual, como ik heb in ta, wanneer je komt in deze gedoe, het kan te maken hebben met heel veel dingen waardoor er een domino-effect plaatsvindt. Ken men die IND, UWV, SVB, de gemeente, ik ben het kwijt, Duo, maar Duo heeft niet zo heel veel mee te maken. Bertine bij onze Duo als overleven, meneer Ami. Je hebt, ja, noem maar op, diverse instanten, het CEG. Zoveel dingen, de leerplicht, maatschappelijk werkers, juristen, die jullie genaaid hebben van voor en achter, ook zonder vaseline. En ja. Michael Kelly, de puntra ze zijn fiscaal verbonden, hoor Botakasa? Als je samenwoont. Hoor Botakasa daarmee dus. Dan woon je toch samen? Ja. Ja. Amisa tegenwoordig, ik weet niet eens meer wat is. Pas op, de casa biba apart. Geen man, geen vrouw, geen man, non-binair, kuyenko. Amina, dan komen in na de mask, snap niks.
Oké. Ombudsman ta shit, advocaat is de beste. Ombudsman ta shit, advocaat is de beste. Luister dan. Ombudsman, oh my god. Oké. Ik weet niet wat jouw ervaring is met de ombudsman, ja. Maar je moet weten wat je doet, toch? Als je met de ombudsman gaat zitten, dan ga je ook met de andere betrokkenen erbij halen. Zodat je een compleet plaatje hebt en dan kom je met je advocaat. Wat zijn jullie aan het doen, man? Wat zijn jullie aan... Mensen, ik ben niet in dienst, ja? Dus ik praat gewoon hoe ik nu ben. Normaal zou ik zeggen, oh ja, maar misschien had u kunnen proberen om met z'n allen aan tafel te kunnen zitten en het dan mee te kunnen nemen bij de advocaat. Fuck dat, het is zondagavond. Wat ben je aan het doen? Tem outra pergunta aqui, Tjel. Oh. Als je een gelijkwaardig herstel kunt krijgen, kan je hier wat meer vertellen over Mami? Hoofdpijn. Zoals wat? Wat wil je precies weten over de gelijkwaardigheidsherstel? Maak het kleiner, want het is heel breed. Ik kan alle kanten op gaan en misschien geef ik geen antwoord op jouw vraag. Nantayama affaire, pero affaire botasinti dushi. Nandune otro nombre pasó, nota affaire. Ela tresou op stress. Bono por confia. Louis Kiko? Hulpverleners. Oh, no ayuda, net nada. Luister dan, basadi kung di ang mga affaire, paso pa nos burgers, etabata ho dito. Nos tabata yung na kas, tanting ku hambo of emue abay vreemd ayafona. Panangin ko ta dushi, tapos ko itong affaire. Santi Gustavo, sino Terry tabinha de Awesi. Paso awot a hetero siya. Amit a hetero, si. En zelfs als hetero good guy, I don't get shit. Het is ingewikkeld. Spuitje in het geheugen. Wil graag weten wat 2024 gaat brengen, ouwe. Boke sinta warda lo kwal tay bini opo tay wak pa bo krek opo seng. Kumisa wak algo den banda pabaya untiki mas plaka pabaya bokos pa sombra nanta bij focus awaki riba ene nan kuta minder op de armen om het even bot te zeggen. Pero nanda binsaka esena bij ons, hoe heet dat? De middenklassers. Maar wat ga je doen? 2024 pak wat je kunt pakken en vertrek. Ja. Tante Bertha hier, stem PVV. Really, Bertha? Bimpa misi, abo. Siya Kiko, good guy wa, no bin de life ki mi papi ko na mabisa ka, wat mucho hot, no? Ik denk dat we hoopie kinderen, leuke kinderen zullen maken, pero badaya kosko biseksualiteit, sino lo matrayo ko masyadia. Declaração de amor público, essa aqui tá? Ashanti, eigenlijk ben ik bezig te buscando door informatie over die essay. Ashanti, wat wil je nog meer weten, mamita? Huh? Ze hebben je genaaid en je moet gecompenseerd worden. Dat is wat je moet weten. Als je samenwoont met je geregistreerd partner, via notaris doen. Doe je niet, is innovatief op hunzelf. Nee, eerder op hunzelf. Die hele geregistreerd partnerschap ook, hè. It's a whole scam, want je hebt dezelfde regels als een getrouwd stel. Ga gewoon trouwen. Wat de hel is jullie probleem? Alles wordt modern. Stem op Shell. Hey, Tio! Dami, Tio. Shell, in regeling pa ex-partner. La drin na vigor, ubosa of pasometa met dat in Tweede Kamer. Kom, ze zijn ermee bezig. Een aan je karta kaba. En dat is nou aan je karta. La drin na vigor. Het is aangenomen in Tweede Kamer.
Pas maar mijn ook een regeling bij emotioneel moest het ook aangenomen worden voordat die kinderen geld krijgen. Zie je, aan lokaal ku ami a comprende van wat er stond, opgeschreven op de site. Kuta 2 oktober na a het is akkoord gegeven en tot 2 oktober na commis amanda carta. Oké. Pero ting hindi, man ene na kuta wat doen ng ex of ng pareja, seng bij mesa of zwart kuko, ja, die kunnen natuurlijk geen moer aantonen. Snap je? Of kununka o abibahuntu of zo. Pero sinampor, je weet toch, als je kan zeggen van, oh, het is mijn kind, die zijn verzorgd, blablabla. Je moet zorgen dat je bewijzen hebt in dit land. Als je bewijzen hebt en je kan aantonen, kuba juda, hindi, papa, zo kostnang, dan kan je nog wat doen. Anders ben je de lul. Doen hele voor die compensatie. Ami, ma party kumi ex-partner. Jij bent zo lief. Persona, die señorita Tiny. Cornelis, ki matra un contract. Kung may dadun tanto seng, noting nada kami no bobislay mi diran direkto papidi mas. Ni me nada mas, kami ni mapone ko yung zwart op wet. Bom. Klaar, die bedrag en niet meer. Maar kon je wat gracias, sorry. Bom bota. Bom dibo. Maar bom mes. Ja. Geregistreerd partnerschap is veel minder gedoe dan bij scheiding als de relatie voorbij is. Vind je? Oké, als jullie vinden, weet je, iedereen hun eigen keus. Ik persoonlijk vind het bullshit. Fijnie, goed gedaan. Goed van jou. Jullie posinha die skibi tu costra contract, ja? Van jullie nog niet die nada. Wat als je kind een oude toeslagpartner is? Ding daarna, ela bimbi sa belastingdienst, ela bij belbelasting papunter over die ex-partner. Belastingdienst die kune, ja, bo ex-partner mister een party 30.000. Oh, met die, wat? Party 30.000? Ja, toen der tijd, ora met 30.000. Nu en dat zag ik in kwasi, nu en dat over die pagament die schulden, kuno mister een paga schulden. Kiko, nu je kon no dat wat niet. Pero me quiere decir porque me va party kubo ex. Ablief? Pero bogara de sini bon party un pataka. Ba party 30.000 kubo ex. Ma party, pero ja, sowieso mi na party lo que la bien pidimi. No tiene menos. Ja, maar en terecht, want ik ken je situatie. Pas op tafel, dus een goed de regel trucos. Eens. En te guaya mitar. Que hay un cuarto de un cera subokan to atrás, ja. Sí, pero ela bij belastingdienst, paso ma eta vent ko ex-partner en noten en ana mi digo na ya. Mi ko ne no te conversa siya. Mi da purba paso ta mi ex ka saita mi no ke dap mane. Paso ko mi no ke sanada DJ. Anyhow, mi mabel juridis loket, mapunta na nandi kumi kubota haya. Ku eting ku haya, bota party. Si boke bota party lo que kubo que si bota duna 50 of the dune tabo mesesa. Am duna juridis loket na nga bisami tra un contract. En zo. Anto yori metra mi contract, anto mbra ma blagele bini, ma lage teken, dan ma pasele tame via di banco, kes mi timi bewijs. Ku mapaga digital. Masha bom mes Fine. Botan yung medalya imaginaryo di me waki. Gracias. Waki kiko Fine ahasi. Ela stel een contract op en gaan we op een hode die humana mas. Gracias. Dit is wat jullie moeten doen. Zorg dat alles op papier is, zodat jullie geen shit hoeven te doen. Want het is al geregeld. Anto ela party is zijn. En eerlijk, pas om Fine a contami su historia. Ibis, anto oro kumi bij Liga. Zij heeft meer gedaan dan de man zelf. Kemendi. Hij kan niks doen. Hij heeft geen poot om op te staan. Nee. Ja? Was een sinja die otro. Anto van ons beide laten show aan bampa bij. Ay, boy, que más, ja, que más. belastingdienst que ramandele pa mi. Bisam bisele bij tuma e sobrar. Paso da 50-50 mi mistera partie. Mi digo ne het stond nergens. Paso juridisch loket tampoco taba basa. Nada over die compensatie. Nota ba dat die niks vastgesteld. Kiko turting was que compensatie. Dus mi digo ne ja. Metra mi kosa laga po abogado bini. Si boke sleep mi dilanti rechter be my guess. Wake, turta riba placa. Nee, man. Ga weg, man. Met contract baku, después de saki no tem nada mais para vai acordo caba. Sí.
Wat firma Dus, tu pos que men. ja, Good guy di, ito kung sa registra tu amigo ng dami. Sì, sì, sì. Te sei good guy di te registrato adesso tu amigo nanda. Plus de kantoor DJ. Oh my god. ja. No, Dus, Goed voor jou, Fanny. Goed voor jou. Nami waki mas tinga kinana, malis un ko kita me wat ik heel grappig vond, pero mi no ponye yung kamina. Nami wako neta. Omber também pedi muito sempre para conversatie. Mira que eu. ja, No lubi dat ye mue kumale ampel tambe, ye mue no de gashoot tambe. Ja, kuta cobra na uitkering bonbon, ja. Laga e hambu paga extra. No, ay bana nang amita pa e hambu nang kutaba tatata plus pareja, vooral financieel. Paso e mue na taba hasikoy mas. Laga e hambu paga. Ja, en toen uiteindelijk moet je cobra tu compensatie lugar no hasi ni un carajo. ja. No. Tapi si Mike no, oké, Mike. Mike, dat gerechtigheid komt voor elk persoon die onterecht, ja, onterecht is geweest. Ja? Pasó tiempo de gashut, la nos papi come desgraciado na mi papi me ne seta, ya, ku si koi mas, ja, en toen maak misbruik van, en ondertussen, na neus tabloed. I mean, porque type moe, nee, sorry. No. Met een paar gomme cliënten tammen, met de bissen tammen, hoe jij ermee omgaat, ik ben het er niet mee eens. Maar als dit is wat je wil doen, kom, we gaan het doen. Ja. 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 Also meteen ku follow bepaalde dingen, tot op bepaalde hoogte, pero sita kosno is echt niet mogelijk, dan stop ik ook gewoon. Ja. Pero tiene ta si kosnang uit emotie, anto amitan ya net nang, ja, tapi humay na misir mi boca. Para después no censur me, anto yun de mira siya nunca más. Yen de gashoot rebe mundo kiko ta sikos pamalo ta pesei bos ante que da biba amarga. Ya, bos no nota feliz nunca, bos anta sikoi más, bos nang ku a fraudeer, ku ta siendo malo ku bos an pareja, ku ta siendo farfelo over die bepaalde zaken, korda. Als je niet toegeeft, je biedt je excuses niet aan de monota bij derecho bo bida, ku nunca lobo no bij biba feliz, manebo kier. Want je moet gaan zuigen op de negativiteit van anderen, chupelen be, aan to queda lastra rio bubarica, ja, maneco lebra, paresti bobida. Sorry. No, a mí no gusta. Me sepa pekona manen tapa so nanda bisabo como in de wanneer je in functie bent, dan moet je je professioneel houden. Bepaalde dingen kan je niet bespreken. Luister dan, vriend, vriendin. Ik heb geen namen genoemd. Ik heb geen shit gezegd. De mensen die het nu voelen, dingen, die weten donders goed wie ze zijn. Pas op party bos na dingen live kita ambe, ja. Anto mino tinkunes bosan sata me ki carajo ma bisa bos nan tame bos a mino ta si wega. Ja, me kepa oriende, mi rami, niet bezig hoe na no bobis, Antoine loopt op je altijd, pero je kan niet zeggen dat ik je niet heb gewaarschuwd vooraf. Gracias. Mita klata me que pide, pues mita yo nervio, pues tiene como mala per ibe mondiki. Wako bo pressão no subi. No, pues ik was te cansami, Rita, en mi no te ganhabo, Bosa quando bia mi dimi do sto di besi, e trabalho aqui, pa sombra. Mensen zuigen jou, en je wordt gezogen als je het toelaat. Snap je? En toen hoop ik ja, misami grens. Pero soms ga je er overheen. Pas zo, Ami, ga met heel mijn hart, met heel mijn brein, ga ik jou helpen. En toen midden in het proces, Pami biha ya sa dat je tegen mij hebt gelogen, lugami te beest te brengen, no bokaso kibana nang, en toen wat ik ga te zien, no koi chambang, ja? Je laat mij ook voor lul staan. En toen is het ook wel gewoon in het lubida.
En mensen gaan dan ook verkeerd naar mij kijken. Okay. Maar comprende zo, Ami, als ik voor je pleit, ik ga tot het bittere eind. Ja. En ik ga dat niet meer doen. Ik hoef het niet. Nee. Dus ik hoop dat het duidelijk is. Besnaan achter de schermen. Kuta luisteren gezellig mee. Of die geen shit durven te zeggen. Ami, papi, ik kooi. En toen saco misa bonbon wat er aan de hand is. Ja? Want jullie sluipschutters, ja? Slangen, die zitten ook hier tussen. Ja. Nou, is easy. Fine, mira aqui, nós temos 2 horas e 16 minutos vai aqui. Nós vamos lá, 2 horas. Sim. Fine, abo quero bisa algo na nos televidentes na nos tour heen na ku awak awe noite escucha. Ja, milo bisa is nang kuno amelt na mes an. Ja, mita compreendemos nang, pero do it. Paso mita ambeta gene nang kuno amelt, minota que tin next maka ku belasting. Shell, sorry, pero ora ma verhuis. Mita ba dati casino grande. Mita ba dati ikahe verdoemde doos. Ma benta tour. Mi papel na di belasting tour. Maak niet aan, maak je niet uit, want ik oordeel je niet, hè. Next te maken kune. Ora ma verhuis, ma bina mi adres nobo. Die bende ma is wachtgeld, is dus 1,50. En dan die wow, oké, kita pasando aqui. Paso nenhum carta me dava da abrir mas. Mensen, si bosaco, bota ko di per, meld bomes aan. Paso ting tambe, ni ting konosina, ku belasting mes abanader na. Paso nantado per. Do ami dame tabata ku belasting abanader mi, is mana carta bisami, meld bomes aan. Toma meld ni mes aan. Mensen, si ele paso aí kita tot dezember. Daarna, je valt uit die bootje, bonopogana mas, paso maya, ita bezig, bij heel lang al. Nos tour ko tawanan de integral tour, kami si cada dia tour ene bini, meld aan. No na ta queda klapa e integral di tour ene nang kutawara. So wa kita jaren, di cosa, mi dare un comment mi dari, pero esa asiele, si boto sinti, asiele, alsjeblieft. Anto voor de rest, ja, met bisa succes. Met gaat tot een betere eind. Dus, ja, dan gaat na cada quem com nang por, pero ting, misa, ito hoop ik emotioneel, pas met de ding, ban, or mi papi, kost nang, ik kost aan de bini back, min oké, dan mi ke, dan dit, dus, misa, itong roller coaster, hoop ik difícil paturene, emotioneel kultur, pero ja, nos lo logra. Ekos ja, ami, hindi bisa ja. Ami to tumakolo kami ti recht, de derecho ribaje. Lo que nang asimi, ja, nandi ko pagami, nang pagami. That's it. Ja. Okay. Zie wat die. Ja, ik era gewoon misa tamen, kora riba mi salon. Kijk me, hou me in de gaten, TikTok, overal ben ik. Oh, mira Shell, met een vriend die Shell tamen. Oh, é sim. Hier. Oh, é sim. Então, essa aqui na tour, tá TikTokers, não dá. Tá TikTok. Die me start inocente, want ik had een hekel aan TikTok. Ai, sim. Awak je met arriba je. Ja, ik ben. Dus, oké. Shell, que abo pobisa no se endenan. Ami que para nos turposinha di lo qual ku apasa a waki. Ja? En wat ik daarmee wil zeggen is, guarda die guarda tu por bewijs na. No tem medo de puntra para ayudança. Papi ku hende, ja? Anto heb een beetje lef. Vooral epida, heb een beetje lef. Pasomra opiene, tabisa, oh, maar bel tal italiane, pero na bisa me tal ko, dus ja, maar zien dan waren we zo aan die komen met die guarda. Dat we 5-6 maanden verder. Snap je? Heb gewoon het lef en probeer. Antonio Lubida, skibikarta is het beste.
oro que vos escrever carta of we manda e-mail nog beter, pas e-mail we pan jullie back de me verzonden kun je me koi? We verzonden gedoe de e-mail. Pero belastingdienst bijvoorbeeld, als je nu landen, nou dat raak ik koi. Kemendi, je kan ze allemaal zorgen dat je een kopie hebt voor jezelf en dan manda de rest daar. En ik wil dat we allemaal wakker worden. En dan vooral ons antianen, en pas ons daarheen, no. En ik zeg het zo vaak. Ons te dom verstand als de weet ik veel wat, pero ons te yin die talento. Ja? En dan ons porahasi hoop ik maar koos dan dat we denken. Alleen soms moet je durven te doen. Omdat we zo, het een manager of een dono die kiko of pasote een instantie of iets kan je niet zeggen wat je wilt zeggen. Maar je moet leren hoe een papier kost met respect. Je kan zeggen wat je wilt. En je kan schrijven wat je wilt, zolang je dit respectvol doet. En te waarde was aan bewijs na. Alsjeblieft. Ja, zeker weten. Zeker weten. Jonatour, Chel, Fini. Fini, let je af, Pablo? Dankjewel. Sombra, wak, bosa quanto tem me te cana rond, para me hanha rende, ku ta vítima die toeslagenaffaire aqui, então nieuw rende, nota durf, nota durf, no, a mim não pica, kiko, pero com nós assim aqui, também ajuda nós mesmos rende não. Se bonota bini, alerta, compartilhar boa experiência que bahasi com a situação acana. É bom ou é menos bom, pero bahasi algo, não sinta quieto, laga tu costorte in. Pero min por haya não ende. Então, ora, mas binto pa, madama aqui, riba TikTok, Mini wantami urata kishonan. Na mi studia schon aqui bom. Ei, você quanto biama mandei mensagem. Ei, me tá de pica, que dia me quepa bobine de pica. Que dia nada, até mi number. Tá como tá se aí é schon aqui de quepa me roguei. Wow. Weet je quando viene da No, pero mi que me di otro costa con mi puntravo, bota contestami. Pero vamos Het ligt eraan, zie, Rita zei die kon, laat me het gelijk goed zetten, pas zo'n 10 video, die komen vooraan of bovenop, waar heel veel gereageerd wordt, en tot toen na te de bouw. En toen aan me te flow, me te bijzien dat wij voor mij die is nan, dus me te zeggen, me TikTok me te bijzien, me ook met die oasis, snap je? En daarna, wanneer ik tijd heb, me te bijzien dat wat toereotro en dan reageer ik. Agora, me te querer, next time, no, me te querer, me digo por um portret de um homem, mas é do chinês. Oh, misschien werkt het, je weet maar nooit. Cara, dat is single life matters. Pero in ieder geval, tchau, Pablo, também mais danke. Nós atopa personalmente, de BBCC, nós atopa, nosso papi mais gezellig mes. Seguro, anto, Shonan, siga Chel sua página, riba TikTok, para sombra. É um eye catcher. É nabo caminho de cana, é nabo consejo. Ja, zorg para botar de, é promet 10 não pe contestava, pe mira. Para não cair de 80 não, ei, você mira clac, que tu ambtenaar. Hey, pas op, ik ben geen ambtenaar. No, sim, mas wak, atapo da bisa, é dossiê, no, é tá llena de lache, tá subi, awel, es na ibo, tá llegando beurt nunca mais. Mi bateria. Sim, que men shonan mais danki, Chel, dia mais danki, fine, top, top, bota mira, é sorte coisa aqui, não te passa cubo, não para nada. Bota sim, conhecer o mês, então bota bira, é fuerte.
Zeker weten, Rita. Dank je, Bota, dank je. sim, bota biro muito forte, então você kiko que hasi unda pabai, você bo capacidade na Sim. coisa não tá só de por nada. A tabu den pica no, você que tiene sabe não Rita me bini. Ei, ora chega ora programa no? Na di que telefone. Na Yeah, vai perde, na vai yeah, Antártica. yeah. Não entende nunca mais de nan. Então, Mhm. me te bisa essa aqui não nos miste para alertar, informar-nos gente não, educar-nos gente não, então caminho para baixo que para hasi Mhm. como tem que actuar. Ja, Tjela kan je voor, jammer genoeg, pero tjel ta ondinan ku sigur a trove riba e terreno pa advies gemeente whatever tjel ta es un adequa pa bopo tuma contacto con e anto eta bini si bota eerlijk e sei tambe eta mira sim. Ja, bota eerlijk eta yudabu all the way klopt. sigur dus Shonan Paini, dank Nou, je. dank je, Rita. Dank je voor de opportuniteit. Sigur. En tot clase de éxito com o schoonheidssalon. En Dank tot je wel. me quiero avisar vos nan, chamar so. Anoche, mitari 8, mitin pica a trove. Nós estavam papia junto com Kenneth Lopez over die comédia Bomboshi. Não sendo não estima Bomboshi. Just com Deus de tabas. E me Kenneth também vini com seu elenco de sua comédia Bomboshi, Den Pica já mais à noite, tarde 8. Dus, toma nota. Mire que tjelda bisa bateria, danki, kupora bini, dingen live, me te espero com nenhum gente, no espanta. E no. Tá. E programa chama Pica, e tema, tá pica, well, bomester tá pica. Passou, a situação aqui tá recibo, pica. E fuerte. E fuerte, sim, seguro. Vou compreender que passou, senão, vou não te recuperar. Jammer de Sam, pero Sam, lo me vim com ele, den programa, pero live, me com ele, onder 4 ogen. Me te primiti, vos nang esse, papa Dios que, lo me hasi esse, seguro. Awel, Shonan, onde que dami nada outro de desejar a vos bom simán, anto queda pendiente chamar esa noche junto con Kenneth López con su elenco de comédia Bomboshi, que também tem um lugar fim de luna aqui. Mas Bomboshi, a well sim, Fanny, toma contato comigo, para sombra bastante nieuwsgierig. Vou conhecer-me, me que sabe, tá quem botar. Bom, me quero desejar a vos bom semana, dia mais, então, I love you very much. Te llamas com Dios poder, ok? Tudo.